grandita bofieldad, radamenta con grandísimo amor. Tú lo que me servo manta profe, grandita verdad, Señor, para mí. Por don y paz, dura para siempre. Cubo presencia nos surta guía. Força para Maya, tu esperança. Vou bendición sempre para nos turtar. E gratidão, boa fieldade, e gratidão, boa fieldade, cada está con grandísimo amor. Tú lo que mi servo manta profe. Grandita verdad, grandita verdad, Señor, para mí. Amen. Dank je, Señor. Amen. Ik kie maar manne Edmira, dank je voor bonita cantica. Brother Steven T. Steven? Hey, 1, 2, test. Escuchame. Sí. Steven, te radio voor canto un cantica mas. Bom, me de kere nostra ready sì, lo sa. Io nostra gis beisende mai che devo caricare posende su camera, stiaste coi mesora. En io nostra Hermana Violinda. Hermana Violinda te kaba? Want Violinda? Bagus o mic te pagar. Want Violinda tabi ietsje later, misaki. No, está subiendo. Un momento, así, ¿no? Ah, wel bom. Ok, dan tem Argenis dalbo camera, vamos começar dale aí. Brother Steven, cantica mas? Laat me diz raad zo meteen bij toch PC in de camera. Zo me diz dat in deze identiteit is. Je hoort ons pakando een tika ma. Ah, wel bom. En wakker geen is no tinha sende. Jennifer dabata co-host of host. Mita sibu host. Violenda subi. Oké, als Steven Christina co-host. Dan ter humana share. Sim, mas sendo por driente, para não passar com custo bem com isso. Charessa ama sibu host. Mi a sibu host, dus abot ko assistir com Cristina co-host. Bom, wat daarmee kom je dat cirkel even een moment. Met hoe was Steven co-host? Yes. Waar is Steven hier? Blauw, het is blauw. Steven, ja, en meer. En wat, even kijken, co-host maken, hè? Ja. Co-host maken. En daarbij, Steven? Sí. Je zat in die parte que hoor en wakker geen is. En te alleen wak via linde mi mira subir gaba no toch? 7, tem um zonebloem. Zonnebloem. Vi ando com ja. Ah ja, maar mira zonnebloem, ja. Sí. Noite, hermana. Noite. Noite. Bom mini. Ok, via linde te Xing Xing. Ok, tremendo. Gaan we die 6 zaken. Vitamine 5, de waren Argenis.
Argenis, tengo bien ainda. De querer. Jennifer, wat hij? Tisha, meteen. Pa, misschien de camera, misschien ook niet fout hebben. Toen zal helemaal uit het programma. Kan ik dat nu doen of... Beter niet. Laat het camera zo gaan. Pas op, we sali complete wakkie. Toen in het sali, hè? Toen in het sali, we moeten host. Ah, wel, is goed. Ja. Want ik wou net met mijn andere telefoon doen. Oh, wow, papi. Nee, meer werken. Dat gaat niet werken zo, als ik het zo doe. Ja, zo. Aha, dikke paciência, não. Segui klaar. Ok, saída com a Sonnebloem. Anterior nós miste 28 de Ngubira. 24. So 24 tá Argenis, ok. Bueno, Argenis bien ding. Jennifer, zie je me nu wel? Maar hij is echo. Nee. Doe die mic van je telefoon uit. Nee. Juist. Mami, jong? Zo zien jullie me wel, toch? Quero que você. Argenis stay, Argenis de on of. Ook dat klinkt en ik pak het. Bueno, sta waar Argenis sube, en teorie non sta. Ranka sali. Permite mirar geen sí, pero su mic y su cámara está apagada. Cioè, mi siete easy. Ok. Dale un ring walk. En just test een ding. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ok, camera está metida. Sì, dale un bel. Non stavo a Kiko de Kiko. Ok. Bene. Combinando wel, Juan capítulo 8. Já que é para ser um belo. Belo wak. Ja, daar ben ik bro. Dan sta buscando, vou varen kijken, helikopter go. Ok. Un 4, juist. Ok. Bueno, mira Argenis, euro 1, en maak ik hier dan. Deze bij 24. Juist. Mira die kom. Mira. Estranho, sim. Então 24. Unmute. Steven, non Sì. sei. Ok, ahorita tremendo. Ah, mira di come da miravo. Cosa va da outro. Ok. Certinho, netjes. Ok, nou, jullie nog erbij. Preparar branca sale aqui.
Kami aqui com mais mistério, não quer nada mais. Nós poramos ali. Wak. Juist, net dingen centro. Ok, net aqui volta também. Sim. Stephen, tá ready? Sim, nós está ready, Yuri. Nós está claro, vamos começar. Bom, te doen een bombie naar Stephen. En to bombie naar mana Violinda, que tem fatal para nos ave. Stephen, bedoel nou weer palavra para você. Yes. Feliz noite um dia mais. Mike de Violinda me te quer, sim, toch? Dat is een senha. Nós sabemos o Mike. Então agora nós está ready para começar. Yeah? Yes, dankjewel. Ok, tremendo. Bueno, bom-vindo um dia mais, meu irmão, numa noite mais, sabe, de 10 noite. Nogmaals van harte welkom aan iedereen aanwezig en vanavond is onze 10e dag. Yes. E há nos título de nos tema tá ora ordem estabelecida Eden dingen hogar e igreja a cambio we? Pergunta. Is de orde in de dag van Eden voor de dag van vandaag veranderd? Een vraag. Esse é nosso trato we. Dus dat gaan we vanavond behandelen. Ok, primeiro começar, nós te mira rechts above de nos pantalla, nós te mira zoals de Violinda, que também traduzir para nós. We zien dus rechts onderin op het scherm zien we onze zuster Violinda, die gaat vertalen vandaag. Juist, e riba de nós te mira nosso Margenis, de qual tem cambio chiquito. Dus vanavond zien we dus ook bovenin onze broeder Argenis, maar vanavond zal er een wijziging zijn. Juist, we zullen het thema nós dois vai trazer junto, nós vai destruir junto. Want het thema die we dus vandaag gaan brengen, zullen we dus samen gaan brengen. Juist, de week al nosso papje een tiki die wat betreft de rol die in de moe. Dus gisteren hebben we het gehad over de rol van de vrouw. Ja, we moeten bij ampio een tiki mas ribaje. En vandaag zullen we dus verder dieper op ingaan. Oké, dus we zijn ons maar geen stambe theo. Oké. En daarom is onze broeder Argenis er ook bij vandaag. Dus we weten buiten mas activo dingen thema. Dus vandaag zullen we wat actiever zijn in deze thema. Oké, miro Margenis, welke comunidad pueblo daarmee? Broeder Argenis, wil je ook het volk groeten vanavond? Stem, keer toe. Juist, oh sim. Ja, nu wel. Sim. Horen jullie mij? Sim, feliz noite de minha parte também, meu irmão. Welkom conosco. Ook namens mij van harte welkom allemaal. Ja, is Violinda, comunidad pueblo. Oh, ik ben dus zuster Violinda. Allemaal hartelijk welkom. Yes. Nós conhecemos para já. Começar, toda noite nós saludar. Toda pessoa não presente. Agora share, só me falta o pirumamas online. Sim, não falta, dus agora share para todo mundo bezoeken. Ok, miro maar geen is wat klaar? Yes. Ok, dus de viva dan weer klaar para nós voor Angasali? Ik ben er klaar voor, man. Ok. Em nome de Deus. Yes, vamos dar uma palavra de oração. Vamos cabeça. Tada de amor, a noite nós está contento que nós podemos subir um dia mais para apresentar a palavra. O liefdevolle Vader, we zijn vanavond nogmaals blij dat we hier kunnen zijn om uw woord te presenteren. Pues o Senhor, boa palavra está solamente enquanto de melhor, boa notícia. O Heer, van uw woord gaat alleen over het beter, het goede nieuws. Juist, e você ave, Senhor, nós te pedir, bo Espírito Santo, sua presença ave noite. En daarom vragen we in het speciaal uw Heilige Geest vanavond, Heer. Mas a boa palavra de bispo elogia-nos de tua verdade. Want uw woord zegt dat hij ons zal leiden in alle waarheid. Você, Senhor, tá llena-nos com o Espírito Santo. En daarom, Heer, vul ons met uw Heilige Geest. E bo angelan também acompanha-nos e cada romante de na hogar ave noite. En dat uw engelen ons ook gezelschap houden, Heer, tot bij alle personen thuis. Yes, agora aqui, Senhor, bendiga a mim com o Argenis e Violinda, que vai traduzir. O Heer, wilt u broeder Steven, Argenis en Violinda zegenen, Vader?
para el mensaje por de duidelijk houden noche. Zodat de boodschap duidelijk mag zijn vanavond, Heer. In de naam de Jesús. In naam van Jezus. Amen. Amen. Ok, ayer nosso papi mi romano stima di rol die ende moe, wanneer ons attende. Dus gisteren hebben we gesproken over de rol van de vrouw, net zoals we hebben gehoord. Juist. Ja, we nootje nos erbij echt bij dieper en dieper in de party aqui. En vanavond zullen we er steeds dieper en dieper op ingaan. Você pergunta tá, het is assim aqui, é ordem estabelecida em Eden, ela cambia of de hogar igreja, ela cambia, awe? Is de orde die is vastgesteld in Eden voor de woning en voor de gezinnen en voor de kerk, is die veranderd vandaag? Ok. E nós sabemos aqui, awe, em Gênesis capítulo 2. We gaan dus vandaag kijken, Genesis hoofdstuk 2. Ja, zo is het bijna comienzo. Dus we gaan naar het begin. Ok, versículo, vamos ver versículo 7 e ora aí. We gaan dus naar vers 7. Juist. E nós sabemos que é 8 também. En we zullen ook 8 behandelen. Ok. Miro maar quem está aí? Is mijn broeder Argenis aanwezig? Yes. Assim eu vou dar para nós. Ok, me quero los mic lo pega. Me dice. Ik zal het even lezen. Steven, nós temos que pôr em recorder. Broeder bel me bisa, nós estamos gravando, nós temos que pôr em recorder aan. Ah, oké. De vraag is om het op te nemen, want er wordt op dit moment niet opgenomen. Oké, yes. Oké, vamos gravar. Recording in progress. Oké, many thanks. Heel erg bedankt. Oké, ito bisa yora wat is het mayori? 7 ku 8? Genesis 3, 7 ku 8? No, 2. Genesis 2. Oh, Genesis 2. 7 en 8. 7 en 8. Ok, ito bisa, ora Señor Dios forma gente de stof de terra, e a supleroseia de vida de sua nishi e gente vira ser vivo. E Senhor Deus planta hof parte para riba na Eden, e ayanang ela pone homber, ela forma. Juist. Que men Deus pone homber dingen hofi, wanneer nos binta studia. Dus we zien dus dat God de mens dus in het hof heeft geplaatst. Então é homem dat trabalho dingen hofi, versículo 5. En een man had dus een werk om in de tuin te doen. En dat staat in vers 15. Oké, que de bisa. Ito bisa nos. En wat zegt het ons? Senhor Deus apoia homber e a pone dingen hofi de Eden para cultivar e cuidar. Juist. Que men homem tem trabalho, het is duidelijk. Dus de man heeft zijn werk, dat is duidelijk. E Senhor atraum ajuda do versículo 20 de visa nos. En bij vers 20 zegt het ons dat God een helper heeft gestuurd. Que de visa? Ja, versículo 20 de capítulo 2? Sí. Ok, e homber aduna nombre na turbese de tria e para de cielo e turbese de sabana. Maar para Adam não aguardo ajudador que estava de paz com ele. E agora nós seguimos logicamente, nós também mira que Eva estava ajudador eigenlijk, é dono? We zien dus hier dus dat Eva eigenlijk de helper is van de eigenaar. Juist, então esta ajuda homem ding é trabalho. En zij helpt de man dus in het werk. Pero hoje em dia, lo que está passando, você sabe, Eden está é hogar. Adam com Eva seu hogar. Dus wat er nu tegenwoordig gebeurt, want als we, Eden is eigenlijk het gezin. Juist. Pero o inimigo estava de estudar para waar conta se brua em lugar é hogar aí. Maar de vijand bestudeerde het gezin om ervoor te zorgen om het te doen vallen. Juist, para ter desordem, dingen orde. Oh, wie is Mike zero? Nou, jij bent Mike back weer. Oké. Mike, ja. Ja, juist. Ja, dankjewel. Zeg het nog een keer? Satan wil dus chaos creëren. Juist, oké. Tremendo. Senhor, e que tu assim, e tenho depois de ficar ela brua e rola de outro. Dus na de zonde heeft hij ervoor gezorgd dat al deze rollen dus door elkaar zijn geschud. Dus é saco Deus a criar e homem, com parte especial, trabalho especial.
Want hij weet dus dat God de man met een speciale taak heeft geschapen. El hombre está más fuerte. Dus de man is krachtiger. Dus el hombre echt te trabajar para hacer cierto trabajo que mujer no puede hacer. Dus de man is gemaakt om bepaalde werken te doen die de vrouw niet kan. E a mulher, die vice-versa. Dus também de nosso turno. En dat geldt dus ook weer voor de vrouw op haar beurt. Juist. Dus is zij nog se peu ak we hebben zo ornos broer en rollen aqui de outro miro margines. Kiko te passen eigenlijk. Dat gaan we vandaag dus bekijken, want als we deze rollen dus om gaan draaien, wat gebeurt er dan eigenlijk, broeder Argenis? Zij nos que sabe noche. Dat willen we vanavond weten. Agora nós também mira a consequência não. O eigenlijk actualmente nós estamos mirando acaba. Dus dan zullen we eigenlijk alle gevolgen gaan zien die we eigenlijk nu de dag zien. Es decir, si nós que cambia rol, ordo, de lo que Deus estabelece, Dus als wij de rollen willen wijzigen of de orde die God eigenlijk zo heeft bepaald, nós também mira a consequência de sei. dan zullen we daar ook de gevolgen van zien. Por exemplo, Als voorbeeld. Deus avisa Israel que amita bosso Deus. Dus Amita God rei zegt de reina e prins de prins dan. Dus God zegt tegen Israël, ik ben jullie koning, ik ben de heer der heren en de prins der prinsen. Israel avisa, nós que rei toch. En Israël zei, nee, we willen toch een koning. Deus permite. En God stond er toe. En toen Israël eigenlijk, kika passo com Israël amira e ora e consequência não de ter rei humano, mortal e pecador para Israël, para governar Israël. En Israël heeft toen eigenlijk de gevolgen gezien van de koning die zij, dus van de menselijke koning die zij dus eigenlijk wilden. Dus ora Deus estabelece ordo, estabelece algo, não está por nada ele estabelece. Dus wanneer God iets bepaald heeft, dan heeft hij dat niet zomaar gedaan. E se nós seguir marco de lo que Deus estabelece, tudo costa vai bom. En als wij de voetstappen volgen die God bepaald heeft, dan zal alles goed gaan. Dus het zei eigenlijk, nós também mira a noite também, e o seguinte estudo não nós também seguir tratar. Dus dat zullen wij dan vandaag gaan zien in de volgende studies die we gaan bestuderen. Juist, Yes. tremendo. Dank je, Miroman. Dus Geweldig, broeder. Dus nu, onde nós está troquetubai de santuário. waar zijn we nu eigenlijk in het heiligdom? Nós está quetubai na mesa de pão. We zijn dus nog steeds bij de tafel der broden. So agora bom, da 12 pão ting, 6 na cada banda. Er zijn dus 12 broden, 6 aan elk kant. Juist, dus nós estudiando uma spira de pão à noite. Dus we zijn nog een deel van het brood aan het bestuderen. Ok, agora, nós também wak awe com e cosi a canaíba de nos tempo. Dus we gaan dus zien hoe het eigenlijk nu in onze tijd is. Ok, lago nós wak awo ding e boeki de testemunho para a igreja. We gaan dus kijken in het boek Testimonies of the Church. E de bisa e benefício de e reunião para e consejo mútuo. Dus het zegt, dus het voorrecht voor de adviezen. Deus a encarga nos com obra hopi sagrado. Dus God heeft ons toevertrouwd met hele heilige werk. E nós mester reunir para receber instrução. Maar mire? We moeten dus samenkomen om eigenlijk adviezen te ontvangen. Juist, mas nós está sabendo noite, nós sabemos junto para receber instrução. Dus hetzelfde wat wij vanavond doen. We komen dus samen om instructies te ontvangen. Para capacitar-nos para fazer isso aqui. En daarom zorgt het ervoor dat wij dus gewoon toegerust worden met hetgene wat we nodig hebben. Nos obra que nós mesterasi na casa. Met het werk die wij dus thuis moeten doen. Maior não mester compreende com na mestre manda nang yu hombre yu muenang desde o santuário de nang casa. Dus ouders moeten dus weten hoe zij hun kinderen, meisjes en jongens, naar het heiligdom moeten brengen in hun huis. Juist. Preparar e educar de tal maneira que não está capaz de brilhar maneira luz do mundo. Ze moeten hen dus voorbereiden en inlichten, informeren, zodat zij een licht kunnen zijn voor de wereld. Juist. Wanneer dus onde te começar a trover? Dus waar begint het dan weer? Ding e hogar. In het gezin. Dus e hogar, juist, e hogar is santuário. Dus het gezin is het heiligdom. Sim, ze staan met het santuário.
En dat is dus ook het heiligdom. Correcto. Dus, en to fuitje e junan te worden prepara. En van daaruit worden dus de kinderen allemaal voorbereid. Maar nang e ore e brilha manera luz de mundo. Zodat zij kunnen lichten als licht, zodat ze kunnen schijnen als licht voor deze wereld. Agora, inimigo, lo que de busca passa é paga e luz e no brilha. En wat de vijand wil doen is dat hij het licht uit wil zetten, zodat het niet gaat schijnen. Unie forma nanda, En een van de manieren brua e rol nande outro. Een van de manieren waarop hij dat doet, is ervoor zorgen dat die rollen worden omgedraaid. Pone e hombre asi lo que e mama tinko asi. Hij zorgt ervoor dat de man hetgene gaat doen wat de vrouw moet doen. Anto lo que e muwe me se asi e hombre asi. En wat de vrouw moet doen, gaat de man doen. Mas o diabo sabe que e hombre ta tem sua parte especial guta e posie, no e muwe. Want Satan weet wat de speciale taken de man heeft die alleen de man kan doen en niet de vrouw. Juist, e vice versa. En dat geldt ook andersom. Dus door e cambio rol e ta debilita e hogar. Dus door de rollen om te draaien verzwakt hij dus het gezin. Anto e gezin e família de mes ta bij iglesia, e iglesia ta débil. En het gezin is natuurlijk onderdeel van de kerk, gaat naar de kerk en dat betekent dat de kerk zwak is. Correcto. Dus awo, lago no so akriba pantalla, la me wak bute aqui para nós poder ser. Laten we even op het scherm kijken zodat we kunnen lezen. Depois de picar, como que Eva não escute para que da banda de casa. Of me ouve Dus na sorry. de zonde, Sorry, la na me de disse. zonde, La me corrigir um rato. Prometo picar. dus voor de zondeval, Yes. Eva não escute para que da banda de casa. voor de zondeval heeft Eva dus niet gehoorzaamd om bij haar man te blijven. E depois de picar, En na de zonde unie sentença não tá com Eva mester someter na sua casa. waren dus een van de oordelen dat Eva dus zich moet onderwerpen aan haar man. E bem que nós sabemos é sometimento eigenlijk quatro tá e cambio de sometimento. En we gaan zo meteen kijken wat de verandering was in de onderwerping. Ja, isso é não tava da mescos prometo picar. Want het was dus niet op dezelfde manier als voor de zonde. Pessoal de com picar a trece desunião, geen cos Dus com de zonde heeft discussies gebracht, heel veel dingen. Ok, nós sabemos a com bem que segundo está avançar. Dus zometeen zullen we het zien hoe we verder gaan. Juist, dale para miro maar genis. Als je dat voor me wil lezen, broeder Argenis. Ok, Génesis 3:16, de bisa, e ela bisa, lo me multiplicama, se hopi mes bodolo na hora de parto. O dolo lo bohaya, you. Toch bo desejo lo tapabo esposo, e lo manda ribabo. Ok, cuita, va então maneira se touch, não? Pessoal, nós também deal com o tema que também depois que trata de abuso. Tema depois. Dus we gaan langzamerhand naar de volgende thema, die dus gaat over mishandeling. Juist, dingen elkaar. Dus mishandeling binnen de woning, binnen het gezin. Juist, com e homo não tem medo usa e parte na aqui para como se coi degradar e mover perceber, não? Assim é subida miserável. En dit zijn de woorden dan die zulke personen dan vaak gebruiken om de vrouw te kunnen onderdrukken. Juist, pero isso aqui é fact, ora picar dentro. Maar dit is dus een feit wanneer de zonde binnenkomt. Ok, bom, sigue o arco, mas nós tem parte não vervelo de tocha we noite. En we zullen dus verder gaan kijken, want we hebben een paar vervelende punten die we gaan behandelen. Ja, isso é o que me diz poniendo e fundeixe pelo qual nós também cover. Ik leg nu enkel het fundament, zodat we de verdere stukken kunnen gaan behandelen. Ok, wat het dali van Miro Margenis? Ga je het voor me lezen, broeder Argenis? Ok, de bisa, Dios celebra e prome matrimonio. Dit zegt God heeft dus het eerste huwelijk gevierd. Asina e instituição tem como su originador e creador de universo. Dus vandaar is het ontstaansrecht van het huwelijk door de schepper. Matrimonio ta honroso. Honroso, sim. Sim. Dus een huwelijk is eervol. Juist. Sim, juist. Het bisa etaba ta undi e prome donang di Dios na hende. Het was dus een van de eerste gaven van God aan de mens. Ita undi e di dos institucionan ku después de e caída.
Het was dus een tweede instelling dus na de zondeval. Aha. Después de caída, Adam ahiba kune mas aleu die porta nan di paraíso. Dat Adam dus veel verder heeft gebracht dan de deuren van het paradijs. Aha. Ora é princípio nan divino ta ser reconocer e obedecer in relação aqui. Als deze heilige normen worden gerespecteerd binnen de relatie, Matrimônio ta bendição. dan is het huwelijk een zegening. Eta proteger a pureza e felicidade de raça. Het beschermt dus de puurheid en de schoonheid van het ras. Eta proveer a necessidade social de gente e ta elevar a natureza físico, intelectual e moral. Het zorgt dus voor groei en sociale omgangsvormen van de mens. Juist, juist. Kemandi, ki ore tum bendición trovergeis, ore ku kiko. Dus wanneer is het weer een zegening, broeder Argenis? Ora é princípio nan divino te ser reconocer e obedecer. Wat mire? Wanneer de heilige principes worden erkend en gerespecteerd. Juist, que me beetje meer margens, ora bo driente no se vai mire ku é princípio nan eure e awardo violar, transgredir, cambiar. Dus broeder Argenis, wanneer we zo verder gaan, dan zullen we dus zien dus dat die heilige principes zijn gewijzigd, ze zijn veranderd. Oké, entonces se de ku no te baitin felicidade, no te baitin bendición de hogar. En daarom zorgt het ervoor dat er geen zegening zal zijn, geen blijdschap zal zijn binnen het gezin. Juist, so correct, so emu weer awardo sakawa, wake sake wo damanan. Want de vrouw is dus eigenlijk uitgehaald, maar let goed op dames. Emu weer awardo sakawa fe kik, fe unda. Fe na Van waar is de vrouw gehaald? Fe de Isaiah, e reepchi, Vanuit de zij, di banda, di Adam. vanuit de rib, vanuit Adam. Oké, no jabou, supienan. Dus niet onder bij zijn voeten. Pero escucha bom, ninja Luister riba goed. tampoco. Na Adam su Ook niet cabeça. van boven. Aha, va mire? Dus je este, dat? awako, dat is een kono, según me te studia ave. Dus let nu goed op, er was iets toen ik aan het studeren was. Un ko makaya riba ko, maigele se pero nunca min kaya riba. Er was iets waar ik eigenlijk nooit eerder bij stilstond. Maar zo even nou, waarom sakat een poco voor die cabeça de Adam? Want Eva is dus ook niet vanuit de hoofd van Adam gehaald. Fácil Dios por hacer un copia de mente, bute, pero Dios no hacía así ni. Maar God kon makkelijk een kopie maken van het verstand en dat gewoon bij Eva plaatsen. Maar zo Juist. heeft God het niet gedaan. No, oh, wak algo importante aqui. Vale sim. Nee, en let nu op hoe belangrijk dit is. Escucha bom. Ora é homem a sali voor die man de seu criador. Wanneer dus de man geschapen werd, Estava de estatura alto e simetria perfecto. had hij dus was hij heel erg lang en zijn postuur was gewoon perfect. Su cara estava de um tono, ja, na inglês é um tiki mamiosi, um tint of health and growth. Rudy, sabe aquela traduzia boa na papiamento, En zijn gezicht had hij een gloeiende tint. Juist, это bom, juist. Então, это visa, estava de brilhar com luz de vida e gozo. En hij verlichtte dus van licht en vreugde. Plezier. Juist, e a estatura de Adam estava te hopi mais grande que esse de homem não com a worte vivere batera. En de lengte van Adam was veel hoger dan de mannen die hier op deze aarde wonen nu. Pero escucha, maar pone na helpa no stoer mire. En luister nu goed op, let op, want ik heb het in het geel geplaatst zodat we het allemaal kunnen zien. Wat imaginava que Eva dat tem a mesma estatura que Adam. Quase. Kun je je voorstellen dat Eva dezelfde hoogte had als Adam? Dale para miro margens, se parte na Ah, ele. mesma estatura. Que te visa. Então, bisa, Eva estava um tique menos de altura. Het zegt dus dat Eva ietsje korter was dan Adam. Sin embargo, sua forma estava tão nobre e llena de boniteza. En als het ware was haar lichaam dus heel nobel en heel erg mooi. Mire? Que men Zie je dat? nós miram detalhes aí humanos. Zien we daar een detail? Que men Dios não a cria, você corabo é por criar menko, pero é di não tique mais chiquico Adam. Want God heeft Eva dus met dezelfde lengte kunnen schapen, maar hij heeft haar ietsje korter gemaakt.
Maar Eva Steven, tingu toch is zo een tiki na. Sí, pe waka dan. Anto Adam se wake tike bozini pe mira Eva. Maar mire, anto une e wo di Even Adam moet te wak. Dus even moet een beetje omhoog krijgen om naar Adam te kijken. Anto e wo di En Adam te wak Adam na moet e een beetje naar frenta. beneden kijken voor Adam. Juist. Dus Adam kijkt dus naar het voorhoofd. Correcto. Ahora, então diz que pepira que deve ser não, mas ons lees pida similar nesse. Ik zal het stukje even overslaan. Juist. Então me daarbij ook na spiritual gifts volume 3. En ik ga dus naar de geestelijke gaven, volume 3. E deve ser Eva notava ta assina haltu maneira Adam. Dus Eva was niet zo lang als Adam. Mas aqui nada específico um tiki mas. Want hier gaan ze er specifieker op in. E deve ser sua cabeça chega tiki arriba su schouder dan. Dus haar hoofd bereikte ietsje hoger dan zijn schouder. Nós mira detalhes e damas dan. Zien we die details, dames? Que Deus não assim memenco, diz toch tiki outro. En toch, God heeft dus niet hetzelfde gemaakt, maar toch iets anders. Então que aceita representar awe. En wat vertegenwoordigt dat vandaag? Que é homem te cabeça. That's Dus it. dat de man de hoofd is, zo is het eenmaal. Juist, que você aceita foi promeco picar. Dat was al voor de zondeval. Pessoal assim ela waro crea. En zo zijn ze geschapen. Pessoal wake de vise que ne party heel, dale numa miro margins. Kijk maar wat hier bij geel staat. Lees het maar op, broer Argenis. Eva a ser criar voor die repti, a ser sacar voor die banda de Adam. Dus Eva is geschapen uit de rib vanuit de zij van Adam. Juist. Que danificar que no meester controle maneira eta cabeça. Dus dat betekent dus dat zij niet gecontroleerd moet worden alsof zij het hoofd is. Ni ser pisar bau de supia maneira inferior. En ook niet onderdanig onder zijn voeten. Alsof ze minder is. Juist. Sino, tá na sua banda maneira igual para ser estimar e proteger door die J, es decir, door die Adam. Maar als een gelijke naast hem aan zijn zij, zodat zij geliefd kan worden door hem, door Adam. Agora anturato lá, vamos ler na igreja te duna tono tiki outro. Maar wacht even, dus laten we het even in het Engels gaan lezen. In het Engels geeft het nog een andere toon. Het visa signifying that she was not to control him. En dat betekende dus dat zij dus niet hem moest controleren. As that. As that. Guys, que men na inglês het mostrava que Eva não mestra controla Adam maneira tete cabeça. Dus in het Engels laat het duidelijk zien dus dat Eva Adam niet moet controleren alsof zij het hoofd is. Pero sin embargo, não estava igual, de sentido, me estima nada inferior. Maar ze waren dus aan elkaar gelijk, dus met andere woorden dat ze beide elkaar lief moeten hebben. Simplesmente Adam de cabeça. Ja. Maar simpelweg is Adam het hoofd. Então que saque nossa cana wordt drinta de nos tema. En hiermee gaan we dus verder om op ons thema in te gaan. Guys, diz é citar uma pessoa, é texto nanda bij bing. En ik zal nu nogmaals het citaat lezen, de tekst zullen volgen. Juist. Het is even als hier informar die tristeza e dolor que voor die awor me está su porção. Dus Eva is nu geïnformeerd over de pijn die zij vanaf hier zal gaan ontvangen. Kike pijn, juist, kike ta. Wat is dat? Het is een bo desejo lo tapa bo esposo y elo lo manda riba bo. Je verlangen zal gaan naar je echtgenoot en hij zal over jou heersen. Den creación Dios ha siempre con Adam. Dus in de schepping heeft God haar hetzelfde als Adam gemaakt. Sinan a queda obediente na Dios. Als zij dus gehoorzaam waren geweest aan God. Den harmonie ko nang gran lei de amor. Dus in een harmonie van de grote wet van de liefde. Nan lo ayega di ta den harmonie ko otro. Dan zouden ze dus in harmonie zijn met elkaar. Pero pecado es discordia, no lubida. Maar de zondeval heeft dus een chaos veroorzaakt. Y ahora nan unión por aquella mantener y armonía por aquella preservar solamente. En nu kon hun eenheid alleen behouden worden. Juist, por medio de sumisión de uno of otro.
door onderwerping van de een naar de ander. Dus even dat we te promeco a transgredir a lei, Dus Eva was de eerste die de wet heeft verbroken. da ella caída en tentación, ahora estaba de separar de su compañero, Zij was dus in de val gevallen en zij was verleid toen contra zij dus gescheiden was van haar man. yes, contra a dirección divino, Dus tegen de heilige God. a outra bem. E En nu komt het. estava tá para sua petição com Adama peca, En ondanks dus de... Kan je het repetir? estava tá para sua petição com Adama peca, Het was door haar toedoen dat Adam heeft gezondigd. e agora estava tá sujeito na seu esposo. Mas mireu? En nu wordt zij dus het object van haar man. Correto, nós podemos lezen bij, pero nós capta a ideia de com Deus visa, pode ser o tapa o esposo e ele man riba. Dus we kunnen wel verder gaan, maar ik denk dat het wel duidelijk is. Zien we nu dus waarom God zei van, je verlangen zal gaan naar je man en hij zal over je heersen? Ok, nós miremos para sombra, Deus a poner assim, so, even falha acaba, nem por um instante. Dus God heeft het zo gedaan omdat Eve al op de eerste plaats heeft gezondigd. Dus ik kon gewoon een tiki mas pisa. En het is nu dus iets zwaarder geworden. Agora, miro maar geen preparado. Broeder Agenis, bereid je voor. Para sombra, avendia miro maar geen. Want vandaag, broeder Agenis, hoop je me weer een keer toe, maar een rol riba na mes con nota vet panang. dus vaak willen vrouwen dus de rol aannemen die dus niet bij hun past. Ik kan dat assim, nanta repetir e mesmo passo nanko Eva atuma. En wat doen ze dan? Ze herhalen dezelfde stappen die Eva heeft gemaakt. Oké, hoe kunnen we een foundation onze beleze zak? En nu dat het fundament is gelegd, dan gaan we nu dit lezen. Wat is daar aan miro man? Ja, Lees je het, broeder? het visa Eva estaba perfecto, feliz banda de su esposo den su casa edénico. Dus het zegt dus dat Eva dus gelukkig was en blij bij haar man. Pero manera Eva nang moderno, inquieto, Maar zoals de moderne Eva's, onrustige moderne Eva's, estaba assim de su mes feliz com esperança de drenta esfera mais alto que que Deus a assigne. voelde ze zich dus gelukkiger als zij dus een hogere status zou hebben dan die God voor haar bepaald heeft. Den intento para subir den posição mais alto que original. Terwijl ze dus op zoek was om een hogere positie te krijgen dan ze het eigenlijk had, Ela cai mais abaixo que esse. is ze dus nog lager gevallen dan ze al was. Resultado similar lo llega na turesnan con nota dispuesto para assumir de bernan de vida de acuerdo con el plan de Dios. En dit zal ook met alle anderen gebeuren als zij dus niet bereid zijn om hun plannen in overeenstemming te laten zijn met God. Denan esfuerzo nan pa llegar na el puesto pa cual no a capacitanan. En in al hun werken om op zoek te gaan naar die positie die hij dus niet aan hun heeft gegeven, Hospitalaga el lugar onde porta bendición vacante. zullen ze dus de woning, het gezin laten, terwijl het dus eigenlijk een zegening had kunnen zijn. Denan deseo pa esfera superior, hopi a sacrificar dignidad femenino verdadero y nobleza de carácter. En doordat ze dus op zoek zijn om die hogere positie te krijgen, hebben ze dus veroorzaakt dat ze hebben dus heel veel opgeëist. Dus lang nos lees die nomen. Hopi a sacrificar dignidad femenino verdadero. Dus ze hebben heel veel hemelse vrouwelijke kanten aan de kant gelaten. Juist. Y nobleza de carácter. En nobelheid van karakter. Y alaga sin hasi e obra mescos cuchelo a asignanan. En ze hebben dus niet het werk gedaan die de hemel hun heeft toegewezen om te doen. Oké. Poderoso. Juist. En dit is heel erg krachtig. Então, aqui miro maar geen, dus bij habri e cos mes. En hier zal onze broeder Agenis het helemaal gaan openen.
So awonos te mira ko no te Steven te bisa lo que te bisa. Want hier zien we dus dat niet broeder Steven zegt wat hij zegt. Ning Argenis te bij bisa lo que te bij bisa. Maar ook niet Argenis gaat zeggen wat hij zegt. So die kong hermano wa i Bijbel. Want zuster Ellen White en de Bijbel. Dat bisa ko ting hopi even ang moderno awe. En het zegt dus dat de dag van vandaag heel veel moderne Eva's zijn. Ta repeti lo que Eva si ding pasado. En ze zullen dus herhalen wat de Eva van het verleden heeft gedaan. So me corabong colebra di kunes orbo come lo bira manera Dios. Bedenk goed, van de slang zei tegen haar, als je hiervan eet, zal je als God worden. Lo vaya sabiduria. Algo Dan bueno krijg je dati. wijsheid. Anto Eva adese ja position e. En Eva verlangde naar die positie. Mite imaginar de su mente de visa tamane Dios. En ik kan me voorstellen dat ze in haar gedachten dacht, hé, zijn als God? Conociendo bon y malo. Terwijl ik dan goed en kwaad ken? Mi tambe que koi. Ik wil dat ook. Antiori ela saka sumang ela come je palu. En toen heeft ze dus haar hand uitgestrekt en ze heeft gegeten van de boom. Dus ada Eva atum een position que no me stratuma. Dus Eva heeft een positie genomen die ze niet had moeten nemen. De otra palabra atum un cargo que no me stratuma. Met andere woorden, ze heeft een taak op zich genomen die ze niet had moeten nemen. Anto hopi awet haciendo en meoncos. En velen doen dat vandaag ook. Anto en vez de un bendición hermano hay de visa. En in plaats om een zegening te zijn, zoals Ellen White het zegt, Ta bira un maldición, tanto para een casa como iglesia. wordt er dus een vervloeking voor hun huis en ook voor de kerk. Oké, kiwo po condenos miruman Argenis, je parte Wat ki. kan je ons vertellen, broeder Argenis? Ja, si nós is zitten back, Steven. But Oké. what is project back, man? Yes, wanneer we Als je het pantalla. citaat nogmaals kan nemen, broeder. Ja, nós te lesa e parti na cora puta bisa pero manera e eva nang moderno. Dus we nemen het rode deel waar staat, net zoals de moderne Eva's. Es decir, die Eva, die antiguo, Eva viejo, prome Eva, Dus van de Eva vanuit de geschiedenis, de eerste Eva, nós te bij wak Eva nang moderno, actual. gaan we dus kijken naar de Eva, de moderne Eva's. Dus de Eva's van de tegenwoordige tijd. Awa wak prome kumi sigi, of prome kuno sigi awe nochi, En voordat we dus vanavond verder gaan, mirumanan stima, mijn geliefde broeders en zusters, comprender, tanto eruman homber nang, pero muy especialmente eruman muena we nochi. begrijp heel goed en in het bijzonder voor vrouwen, O assunto aqui não tem uma questão de machismo, en het heeft dus hier niks te maken met machisme. ok? Het tem te maken puur com o que Deus estabeleceu como orde. Maar het heeft dus te maken met de orde die God heeft vastgesteld. E não tem uma questão que nós tem algo contra de mulher. Het is niet dat we iets hebben tegen de vrouw. Se não te para mulher, não, esse homem não te existe. En als het niet voor de vrouw was, zou de man niet bestaan. Que me quer dizer que sei? En wat wil ik daarmee zeggen? Onde de mulher homem te nasce? Een man wordt toch door de vrouw geboren? Sim, toch? Ja, toch? Que mendi ser rende mulher tão bendição macha grande mes. Dus de wezen vrouw is echt een grote zegening. Então, Romana sa timbia door die kubonotin hopi conhecimento dengue kosna aqui lá nos bisa. Dus omdat je dus niet veel kennis hebt in deze onderwerpen, Bota bij involucrabo mes ku tareia nang ku eigenlijk bonoia educação riba je bonosa. To bota Dan ga kena je na to dus- fet sekabo. dan ga je dus werken aan bepaalde taken en dan doe je dat. Ook al heb je er niet voor geleerd, maar je denkt wel dat het bij je past. Yes, ora bot descobrir quem Dios asibu, onde la ponebu, bota mira te ki gran bendição coita. Amen. En wanneer jij dus ziet wat God voor jou bepaald heeft, waar hij je geplaatst heeft, dan zal het een grote zegening zijn voor jou. Apiano de ser rende moe. En dat is wanneer we het hebben over de wezen vrouw. Ayer nossa estudia que ser rende moe tem tremendo trabalho passe. We hebben dus gezien dus dat de vrouw een geweldige taak heeft. Tremendo trabalho, en dit trabalho é trabalho sumamente sagrado, Deus abiseta. Het is een hele belangrijke taak die ze heeft en het is ook een hele heilige taak. Awo,
maiorie in de moe, hoe awe eigenlijk, kita pastora of anciana of ting qualquer liderazgo, eigenlijk te concernina, ser in de homer. En tegenwoordig willen heel veel vrouwen pastoren zijn, ouderlingen, of bepaalde leiderschapsrollen nemen die eigenlijk toebehoren aan een man. Dat is eigenlijk nog comprende na Yamada. Ja. En dat is eigenlijk omdat ze hun roep niet hebben begrepen. Ja, dan ting een Yamada sumamente special. Ze hebben een hele belangrijke opdracht gekregen. Wacht, después kupikadrenta e mundo que mirumanas tima. Nadat de zonde hier op deze wereld kwam, mijn geliefde broeders en zusters. We doen een voorbeeld. Ik zal jullie een voorbeeld geven. Juist, in de mooie passie kost dan ko e hombod no kohasi. Dus vrouwen kunnen dingen doen die mannen niet kunnen doen. Por ejemplo, Als Deus voorbeeld, visa toch ko e moe eigenlijk eta bendición pecas. Es decir, eta educar mucho nang, eta atender ku tukos je kas. De verdad? dus God zei dus dat de vrouw de zegening is voor het gezin. Want zij onderwijst de kinderen, zij regelt ook alle dingen binnen de woning. Ave noche, kubota un ser in de momento mirando e zoom aqui. En voor vanavond, als je dus ook een vrouw bent en je nu hiernaar kijkt. Então, permite-me dizer, sabe, me dizer com todo respeito. En sta toe dat ik dus dit nu zeg. En ik zeg het met alle respect. Ayer nós lemos de provérbio. We hebben het gisteren in Spreuken gelezen. O emo é virtuoso, não tomo é flor. Dus dat de sterke vrouw geen luie vrouw is. Es decir, emo é virtuoso verdadeiro com nota flor. Dus deze werkelijk goede vrouw die niet lui is. É reconhecer o que me deve hoje. Zij herkent dus wat ik nu ga zeggen. Moeno, meu humano estimar. Een vrouw en mijn geliefde broers en zusters. É quase mil cos pareu. Zij kan 1001 dingen tegelijk doen. É talante, é bisa me também cozinhar. É também cozinhar. Ze staat op, ze zegt ik ga koken vanavond, ze begint met koken. Mientras tanto que tá cozinhando la papaya, me sobra. Terwijl ze dus aan het koken is, dan was ze gelijk de kleren. Ok? Lavando panha, te vira, você que tá passa, me te doble, stand também, qualquer da traça, que te dobla panha, lava, cozinhar, dobla. Terwijl ze dus de kleren aan het wassen is, dan ziet ze de kleren die gevouwen moeten worden. Dus dan vouwt ze de kleren, ze wast de kleren en ze is aan het koken. Tinha isso erca, we te ponen na cinta na mesa, no, nós tu vai atender a isso erca, também atender que a isso erca não. En wanneer de kinderen thuiskomen van school, dan zegt ze, oh nee, jullie hebben huiswerk. Dus dan zit ze ook nog eens met de kinderen om aan hun huiswerk te werken. Ok, maar que quatro coisas que pode assim, no mesmo momento. En dan heb ik nu 4 dingen benoemd die ze op hetzelfde moment kan doen. Eta cozinhar, lava panha, dobla, atender Was de kleren houdt ze op en ze bemoeit met de kinderen, houdt zich bezig met de kinderen. homem passa coi? Kan een man dat doen? Difícil. Moeilijk. Difícil. Moeilijk. Que se é meta começa a pegar. Als hij het al probeert, dan loopt hij ergens vast. Esta lubida que ela põe, é codrai, esta lubida que tem cor candela, en sabe que eu abissei. Hij vergeet dat hij een was aan het draaien is, hij vergeet dat er iets nog op het vuur staat. En oh, ik weet niet eens meer wat het kind heeft gezegd. Mas almo somente te funciona toch um tiki outro foi de moe. Want het verstand van de man functioneert eigenlijk anders dan bij de vrouw. Awo ecos demo então poder que Deus do necessita. É que almo não tem. En hetgene wat die vrouw heeft is een kracht die God haar gegeven heeft. Iets wat de man niet heeft. É homem te concentrar mais tanto lá que nos pisa deconar espiritual. Dus de man concentreert zich meer in de geestelijke dingen. Na me dá simpel voorbeeld. Me dá voorbeeld que passa menos hora passar. Ik geef je een simpele voorbeeld. Een voorbeeld van iets wat minder dan een uur geleden is gebeurd. Me te sentando mensen aqui. Ik zit hier aan deze tafel. Ana tá bezig com stof. Dus Anna staat aan het vuur. É simples Aan het porque fornuis. tá descontrolar me. Me focus mas já maar denk ik. En het feit dus dat ze al eigenlijk staat te koken, kan ik me eigenlijk niet eens meer concentreren hierin. Awo wak, eta bezig com stof. Eta bezig com mais coisas rondom de stof tam. Dus ze is bezig met het fornuis en ze is nog met nog meer dingen daaromheen bezig. Pero assim a sua natureza tá. Maar dat is haar nature. Eta bezig com yenko pareu no mesmo momento por focus ribanan também. Sim, brua. Ze is met heel veel dingen tegelijk bezig en ze kan zich er ook op concentreren zonder door de war te raken. A mi somente ta ribuncos. En mijn verstand is geconcentreerd op één ding. Tem yenko ta so dei banda com ta descontrolar me mesora. En er gebeuren allemaal dingen om me heen waardoor ik helemaal gedisoriënteerd word.
Dat verdad met de papi of no? Rectificatie. Spreek ik de waarheid? Multitasking. Maar zo, niet een keer een ander dan te reconocer, cosa que ia moeder te reconocer. Juist, juist. Dus de mannen herkennen dit en de vrouwen. En dan wordt er mira, que poder Dios a dote moeder kon ik moeder mesmo sa. Jawel, En zie je. hier zie je dus dat de God dus de vrouw zulke kracht heeft gegeven waar de vrouw niet eens van bewust is. Awo poder que Dios a dona e moeder, tapa po investeren ding loke que Dios a ordena pe quasi. Juist. En de kracht die God deze vrouw gegeven heeft, is de bedoeling dat zij het gebruikt voor hetgene wat God haar voor heeft vastgesteld, gemaakt. Dat zorgt para inter assunto nan je cas. Abo, En dat is voor zorgen dat alles in het gezin goed verloopt. Argeis, Ano ba na, Steven? namin na un punto mas. Namin na un punto mas. Bosako, Laat me je nog een punt geven, Argenis. juist, un meneer tava de bizami. Dus een keer zei een meneer tegen mij, E digo, en Bosako yende mu weer por hole mas leu com yende mambo. Het sind jo en toen lo zei mas hij, leu. vrouwen geuren veel sterker ruiken dan een man. Anto, bosa mi teri para koi door ko e baby, no? Mesti e baby Samuel. En ik herkende dit dus aan onze baby. Onze Zo. baby Samuel. Juist, ora ko e hasi su nummer 2. Dus als hij zijn, als hij naar de wc gaat om te Ja. poepen. Juist. Nummer 2, Nummer 2, oké. juist. Oké. Amin no te sinto lo geleu. Nou, ik ruik die geur niet van een afstand. Pero Sandra geleu e te sinto lo de bise baby pupo. Maar mijn vrouw Sandra ziet het meteen en zegt, nee hoor, de baby heeft gepoept. Juist, kom het een eigenschap que mo weer ting que amo no tinha pider genis. Dus dit is een eigenschap die de vrouw heeft, die de man dus niet heeft. Juist, maar just update bolista, minsa quanto coma ding. Ik kon niet, Ik heb de lijst een beetje geüpdate. Ik weet niet wat je allemaal nog meer hebt. Juist, ik kon niet, ik kon niet, ik moet eigenlijk nog te staan stil para que tu, pepo sames que tinang, tiene moe kono sames konan tie karakteristika naki. Dus dit zijn karaktereigenschappen waar een vrouw vaak niet eens van bewust is dat ze die heeft. Maar eigenlijk, si nos wa bon moe ting lagnos bisa lagnos bisa mit purbo busque nombre, ting non talento, ting ai mi põe nombre. Ik weet niet hoe ik op het woord kan komen, maar de vrouw heeft dus iets. Ting Ja, tem kracht. algo mais especial que o homem não tem. Juist. Dus ze heeft iets specialers dan die de man dus niet heeft. Juist. O homem eigenlijk está mais concentrado dentro do espiritual. O homem está papiando de o homem lo que Deus ordenou assim. Juist. En de man is meer geestelijk. En hier heb ik het dus nu alleen over dus de opdrachten die God eigenlijk aan de man gegeven heeft. Ja, so se você pensar Argenis, ninguém sabe o que papiando de homem ou bem, se você die me sinta concentrado dentro do espiritual. Juist. Misschien zeg je nu wel, nou Argenis, volgens mij hebben we het over een andere man, want die van mij concentreert zich echt niet op het geestelijke. Dus, nós estamos papiando de com Deus eigenlijk estabelecer terug voor die Genesis. Juist. Dus we bespreken dus waarom God dit allemaal heeft vastgesteld vanaf Genesis. Se você enter linha, enter marco de coisa que for de Adam, tena Cristo Jesus, Als je dit dus bekijkt vanaf Adam tot aan Jezus Christus, Deus aduna homem parte especial de atender que coisa espiritual. Dengue cas, igreja. heeft God dus, dus de geestelijke taken eigenlijk aan een man gegeven voor zowel de kerk en zowel als in het gezin. Por exemplo, prometo nós bij Drenthe dengue coisa aqui. En als voorbeeld, voordat we hierop ingaan, Me tenho para voorbeeld, dat para nós por razonar sanamente com outra noite. ik zal een paar voorbeelden geven en dat is zodat we dus samen dit kunnen bespreken. Pareja que tem you. Dus een echtpaar met een kind. E mulher decidir que esta vira pastora. En de vrouw besluit om pastoor te worden. Wat com a natureza tá cambia. Wat que nós está para pedir natureza de algo. En kijk nu hoe de natuur gaat veranderen. En we hebben het nu eigenlijk even over de natuur. E homem wat in na casa, wat que yuna. De man moet dus nu thuis zitten om op de kinderen te letten. E mulher tem bij atender, so como pastora. En de man, repeteer van mij alsjeblieft.
Dus, moe como pastora, lang nos começar como pastora. Dus de vrouw als pastoor zijnde. Ten eerste, de palabra pastora, nota ni kom voor de Bijbel pata ordu na umue. Dus het woord pastores of zo, die bestaat niet eens. Dus daarom zeg maar vrouwelijke pastoor. Ja. Maar dat staat dus niet in de Bijbel. No te parece, único caminho que bota mira pastora of pastoria. Het enige wat je tegenkomt is pastoriaat. Juist. Dan na momento que bota mira eruman moe di Moisés tabata pastoria carne, no ende. En daar zie je dus dat de zus van Mozes over de Rebecca, schapen, een schapenhoeder was. Juist. Agora, é assunto tá, ora bot um cas, gezin que tem e moeda decide de pastora. Dus als je dus een gezin hebt, je hebt een kind en de vrouw besluit dus om pastoor te worden. Inteira rol de casa cambia. Dan is heel de rol van binnen het gezin gewijzigd. Ja. E moe, tabai trabalho de homo e homo trabalho de moe. Dus de vrouw gaat dan de werken doen van de man en de man doet de taken van de vrouw. Tá indo da bol de natureza de Deus. Het zijn de mensen die de natuur die God geschapen heeft wijzigt. Ao é sunco eigenlijk de origem de bol de natureza de Deus is Satanás. En degene die vanaf het begin eigenlijk de geslachten wijzigt is Satan. Paso, ora kubo acceptar que natureza que ta cambia birasina, escuchame bom mi romanas tima. En luister nu goed, geliefde broers en zusters. Als jij dus accepteert dat de rollen worden gewijzigd. Es decir, que el hombre ta toma rol de moe, e moe ta toma rol de hombre den cas e den iglesia no papiano DJ. Dus hier bedoel ik dus mee wanneer de vrouw de rol neemt van de man en de man van de vrouw, dus in het gezin of in de kerk. Escuchame bom. Luister nu goed. Ta fácil para por aceitar também hombre o desejo para emes sexo com ele. Dan is het ook makkelijk om te accepteren dat een man interesses heeft in hetzelfde geslacht. E vice-versa também men cope moe. En dat ook andersom voor de vrouw. Bota mira no onde costa bij centra. Zien we dus hier waar het naartoe gaat? Porque nota simplesmente eigenlijk no e moe também por fungi como pastor, e também por fungi como anciana, etc. Então simplesmente coi. Ja, dit is simpelweg dat je zegt, oh, een vrouw kan ook de taak nemen als pastoor of van een ouderling. Zo simpel is het niet. Paso e coi também cana hi batena aceitar que el hombre por sentir desejo pende de mesmo sexo com ele moe também, klaar. Want hierdoor gaan ze dus ook accepteren dus dat een man gevoelens kan krijgen voor hetzelfde geslacht en een vrouw ook voor hetzelfde geslacht. Antopo casa nang pa sombra eigenlijk nanta bij mal interpretar ora Galatio nan 3:28. En dan kunnen ze dus ook met elkaar trouwen, van dan op dat moment wordt Galaten 3:28 verkeerd geïnterpreteerd. Pablo te bisa den Cristo, un ting griego, un ting judío, un ting hombre, un ting mujer, un ting cativo, un ting liber, turta mesmo cos igual den bisa de Dios. En daarbij zegt Paulus dus dat er geen man of vrouw is, een Griek of een Jood. Ze zijn allemaal gelijk in de ogen van God. Mujer y hombre, cativo, liber. Mannen, vrouwen, slaven of personen die vrij zijn. Turta, oké, den vista de Dios, turta liber, den vista de Dios, turta igual den vista de Dios. Ze zijn allemaal vrij en gelijk in de ogen van God. E ora ta oké tambe pa Dios por aceptar el homosexual den su condición maneta y ta guardo salvar tambe siendo homosexual? Is het dan ook oké, dus dat iemand die homoseksueel is, zoals het in die tekst zegt, zoals God het ziet, gelijk wordt gesteld als met de rest en dat hij dan ook gered wordt? Mijn geliefde broeders en zusters, voor ons om deze thema te begrijpen, wil ik dus een paar vragen stellen, zodat we dit samen kunnen gaan bespreken. Pregunta, mi hermana estimada. Een vraag, mijn geliefde broeders en zusters. Si me quer essa quate género nangu Dios a crea, onda me tingu bai. Als ik wil weten wie God geschapen heeft, de geslachten, waar moet ik dan zijn? Pa me posakuta homoseksuele la crea of ta hombre y mujer la crea, onda me tingu bai. Dus om te weten of hij homoseksueel heeft geschapen of man en vrouw, waar moet ik dan heen? Pregunta. No me tingu bai, Steven.
Waar Ja. moet ik heen, Steven? Sowieso De hasta bijna Bijbel, de Bijbel. Ano comienzo. mi dumay? Hasta yung bijna comienzo. Naunda? Dan moet je naar Ja, het begin. comienzo. Na kon ya me buki di comienzo. Hoe heet het boek van het Genesis. begin? Genesis, de verdad? Genesis. Juist. Tremendo. Ora nós que Geweldig. predicar en de nanto cante sábado, no? Nós te começar de revelação? Nou, Wanneer we gaan prediken over de Sabbat, beginnen we dan in Genesis? Onde nós te bij? Waar beginnen wij? Genesis. Genesis nós te bij, right? Juist, We gaan naar beginning. Genesis, is niet waar? Nós te bisende na reforma pro saúde. Deus avisa, Deus dona e homem que moe dieta especial de vegetação. We zeggen Pero dus nee. zonder niet God heeft aan hij zegt nee, God heeft de gezondheidswetten gegeven. Voor de man en de vrouw. En ja, waar kan je die dan vinden? Não me demais. Genesis. True, Waar moet ik heen? comienzo. En dan te bisa, você que tá passa mi po biba tranquilo, amo. Mi po biba tranquilo, pa sombra toch un ting matrimônio. Mentira. En de mensen zeggen, Deus- nou, ik Aha. kan toch wel goed lezen, want ik zit niet in een huwelijk. Mentira, pa sombra. Deus a casa nang voor die principio Bijbel te bisa. Dat is eigenlijk een leugen, want de Bijbel zegt dat hij hun vanaf het begin heeft gehuwd. Anto na onda, den En Genesis. Juist. In Genesis. Juist. Que men die eigenlijk pature kostang como que sa origen di pica, coela drente mundo, e prome mensaje di redenção. Dus Tudo als ik, op tem zoek, bij Genesis. als ik op zoek wil gaan naar de oorsprong van de zonde, hoe de mens geschapen is, dan moet ik allemaal teruggaan naar Genesis. E ora nós temos o papel de ordo, o Deus aduna, que ela estabelece em casa, para e homem e e mulher, onde me tem que En wanneer we het dan hebben over de opdracht, de orde die God heeft gegeven voor het gezin, voor de man en de vrouw, waar moet ik dat dan vinden? Un camino. Genesis, meu irmão, estimado. Juist. Genesis, lieve broeders en zusters. Agora, Lagami começa a tratar texto cubo, rapidamente, você ora de boleginang. juist, juist. Laten we snel een tekst met jullie gaan doornemen, want de tijd gaat voorbij. Ok? Nós também lezen 2 Timoteo capítulo 3, We gaan 2 Timotheus, hoofdstuk 3 lezen, guys, versículo 1 até 5 rato. Pode ser para mim, vers 1 Steven? tot en met Juist. 5. Wat een promet, Steven, ga je het Mateo. voorlezen? Não, 2 Dois Timoteo meses. 3. Oké. 2 Timotheus 3, Juist. Versículo 1 até 5 nós também lezen. vers 1 tot en met 5 zullen we lezen. Sabe esaki kudinge último dia nang tempo nan trabajoso lo bin. Den qua dia na di? In welke Último tijden? dia nang. Den último dia, nós estamos bibando den último dia na? Claro. We leven nu in de laatste dagen. Então, que Pablo te bisa tabay ting den último dia na? Nós se lezen. En wat zegt Paulus dat er nog meer zal zijn in de laatste tijden? Hende lot stimador dinames. Kinanda? Wat Stimador zijn ze? dinames. Arena rato. Ze zullen van zichzelf houden. Que prome mandamento e é um mais grande da bisa nós Jesus a bisa. Ela dona 2. Wat is het eerste gebod die het belangrijkste is? En want Jezus heeft het om 2 genoemd. E di que mo tem gustima? En Dios. zegt van wie moet je houden? Deus na primeiro lugar, mas e riba turcos. Juist. Dus God op de eerste plaats meer dan al het andere. E se me estima Deus, mas e riba turcos, meu irmão, estima, En als ik van God boven alles hou, lo mi guarda lo que Deus avisa me tem guarda. Juist. zal ik ook hetgene bewaren wat God gezegd heeft. Me te cana dingen marco que Deus estabelece. Ik volg dus de voetstappen die God bepaald heeft. Ok? Lago nos iglesia. Quem ainda na guitarra? Oké. Laten we verder lezen. Wat zijn deze mensen? Stimador de placa, gabador, arrogante, blasfemador, desobedecido na naam maior, ingrato, impio. Is dat ook zo? Of? Oké, dan is het. Sim, na bevolking na eigen vertaling. Oké. Sin amor, Sorry. Ja. irreconciliável, com mala língua, sem domínio próprio, grosseiro, odiador de lo que é bom, traidor, imprudente, soberbo, mas bem estimador de prazer, que estimador de Deus, que tem aparência de estar religioso bere, mas que tem ninguém su poder, evitar e sorto de gente na arque. Tremendo, meu irmão, estima. Geweldig, broeders en zusters. Bijbel de bisa nos, turlo que o awardo mencionar aqui. De Bijbel vertelt ons dus al hetgene wat hier benoemd is.
para nós por resumir den palabra, Wanneer wij hier een samenvatting in één woord kunnen maken, en dan aqui tá transgredor nang die lei divino de Deus. dus deze mensen zijn dus overtreders van de heilige wet van God. Na momento que ami bisa no na si de Deus, Wanneer ik dus nee zeg tegen een ja van God, me vai contra Deus palabra. dan ga ik dus tegen het woord van God. Of na momento me bisa si na no de Deus, En wanneer ik dan ja zeg tegen een nee van God, me vai contra Deus palabra. ga ik tegen het woord van God. Y ese conforme escritura llama rebeldia. En dat heet dus in het woord, in het schrift, rebellie. Essa que não tem niks mee te maken eigenlijk com machismo, com homem te mais que mulher. Não, é um assunto de rebeldia com esse homem, não que está gehoorzaam naar wat Deus te bisa. Dus dit heeft niks te maken met machisme of met je mannelijkheid. Want in Gods woord wordt dus gezegd dat dit de volgorde is. En dat moet ik dan volgen. Juist. Então, mirumanan sa, hoop je eigenlijk não está mal interpretar el liderazgo of a tarefa que o homem mas de cumprir com dentro sua casa e da igreja. En heel vaak maken wij een verkeerde interpretatie van de taken die de man heeft in het gezin en in de kerk. Eigenlijk, nós não mesmo compreender tampouco el liderazgo de o homem aqui dentro da classe e da igreja. Kan je het herhalen? Dus nós não mesmo compreender tampouco el liderazgo de o homem dentro da casa e da igreja como que está chef of dictador. Oké, we moeten dus de leiderschap van de man in het gezin of in de kerk niet zien alsof hij een of andere chef is of een dictator. Ja, is que te patrão lá que nós bisa de casa of de igreja. Dat hij een soort koning is die daar over iedereen heerst in de kerk of in het gezin. E homem, Deus pone em nanang pa e porta líder amoroso. Dus God heeft de man dan geplaatst zodat hij een liefdevolle leider kan zijn. Pa e porta protector. Zodat hij een beschermer is. Pa e porta provedor. Zodat hij een voorziener is. Pa e porta consejero. Zodat hij een adviseur is. Pa e porta guia y compañero amoroso de su esposa y de miembro de la iglesia. Zodat hij goed leiding kan geven en goede gezelschap kan zijn voor zijn vrouw en voor andere leden van de kerk. Oké, Bijbel te bisa nos con a principio Dios a crea Adam prome. Dus de Bijbel zegt ons dat God dus in het begin Adam het eerst geschapen heeft. Então, apóstolo Pablo, mi hermano estimado, referiendo a el relato de creación. Dus wanneer we spreken over Paulus in context met de schepping. Het explica eigenlijk el joven Timoteo con emuenan su conducta y nan postura meserta de iglesia. Dan beschrijft hij dus in Timotheus wat eigenlijk de taken moet zijn van de vrouwen in de kerk. Ja, dus het explica Timoteo que não te permitir para mulher de uma ensinança of tem autoridade riba e homem. Dus hij legt dus aan Timotheus uit dat het niet is toegestaan dat een vrouw dus onderwijs geeft of boven de man staat. Het explica o motivo de com e coisa não porta sina. En hij legt dus ook uit waarom dat niet zo kan zijn. Pa sombra Pablo te bij Genesis, het bisa Timoteo, pa sombra e homem awardo criar prome e depois e mulher. Want Paulus gaat dus terug naar Genesis. Hij zegt, de man is eerst gemaakt en daarna de vrouw. Tremendo. Vamos lezen hoor, 1 Timoteo 2. En wanneer we dus 1 Timotheus 2 gaan lezen. Nós lezen versículo 2 e 3 prome. We lezen eerst vers 12 en 13. Laten we lezen versículo 1 dan. Laten we ook vers 11 lezen. Laga gente mover receber instrução den silêncio cultura submissão. Mas me nota permitir gente mover sinha humber niet exercer autoridade ribayende humber mas para queda quieto. Pa sombra ta Adam agora formar prome depois Eva. Arinang. Wacht even. Pablo te bisa e mulher mesterisi bi instrução den silêncio então é palavra te bin delante trove. Dus Paulus zegt dus dat de vrouw dus gewoon thuis onderwezen moet worden. É En daar komt palavra het que woord nós weer. dil. Abli? Sim.
E palavra que nós dil ture DNA que kune kuta submission. Het woord die we dus al deze dagen behandeld hebben, dus onderwerping. Andore te bisa ku emue no te permiti pasinha of pa exercer autoridade riba e hombre. Nee? Ela pega. En het is dus niet oké. toegestaan, dus de autoriteit aan hem, dus de baas over hem is. Juist. Ja. Parce te bisa nota emue awardu criar promessa, no e hombre awardu criar promessa. Want het is niet eerst de vrouw die gemaakt is, maar de man is eerst gemaakt. Ok. Ora nós mira den contexto que tipo de mulher Pablo tá papi de Jackie não? Als wij dus in deze context gaan kijken over welke vrouw Paulus hier spreekt, Eta papiano na emue atrobe começa ta mulher temeroso de Deus. en het spreekt weer over een vrouw die Godvrezend moet zijn. Lees versículo 10, Steve. Den Lees contexto. vers 10, broeder. Sino más bien que bon obra manera te paso a mueran que te teme Dios. Ok. Emue que ta teme Deus, Dus de vrouw die Godvrezend is, sempre lo aceptar lo que kuta de Deus. zij zal altijd accepteren wat van God is. De compasso eta teme Deus. Waarom? Omdat ze God vreest. Jesus avisa, esnan kuta dimi ta escucha mi voz e ta seguimi. God zei, degenen die van mij zijn, zullen luisteren naar mijn stem en me volgen. E ayer nós estudia quem ta emue kuta teme Deus. En gisteren hebben we dus gehoord wie de Godvrezende vrouw is. Conforme Provérbio 31 ta umue virtuoso. En volgens Spreuken 31 staat dus dat het een sterke vrouw is, een goede vrouw. Emue virtuoso ta sigi e ordo de Cristo. Deze goede vrouw volgt dus de opdrachten van God. Eta sumiso na su casa. Zij onderwerpt zich aan haar man. Eta respeta su casa. Ze respecteert haar man. Eta mulher que ta proveer tur necessidade na de su casa, su família. Het is een vrouw die voorziet in alle behoeftes van haar gezin of haar man. De compa sombra eta mulher que ta teme Senhor. En waarom? Omdat het een Godvrezende vrouw is. Agora Pablo asaca het texto aqui voor de Gênesis. En Paulus heeft dus deze tekst uit Genesis gehaald. Se nós vai Gênesis capítulo 2, En als we dus naar Genesis hoofdstuk 2 gaan, versículo 7, en dan gaan we naar vers 7. nós te lesa Gênesis 2, 7. Dus we lezen Genesis 2, 7. Ok. Tienes, Steven? Sim, muito bem. Heb je het, Steven? 2:7. Ok. E ora ei Senhor Deus a formaende de estof de terra e a supla eroseia de vida den sunanishi e rende abrir ser vivo. Amen. Kemendi, Pablo tabay na unda. Principio. Dus waar gaat Paulus heen? Hij gaat naar het begin. Ora Pablo papi den 2 Timoteo, 1 Timoteo 12 kinanang, Pablo abay principio. Dus toen Paulus in 1 Timotheus 2 sprak, is hij teruggegaan naar het begin. Cultura, no? Et arriba principio. Nunca. Is een cultuur boven het principe? Nee. Nee. Dios que ta modificar su mes of ta cambia segundo cultura. Is God een God die zich dus wijzigt op basis van een cultuur? Malaquias ta bisa nos que Dios no ta cambia. Malachias vertelt ons dat God onveranderlijk is. Cultura no po cambia Dios. Ja. Een cultuur kan God niet veranderen. Cultura no po cambia principio de Dios. Dus de cultuur kan het principe van God niet veranderen. Que men disse, ta questão de princípio, nós estamos falando de Jekinana. Dus we hebben het eigenlijk over een principe. Nós não podemos nota cultura de tempo e nota den tempo de Pablo. Dus we hebben het hier over een kwestie principe. En dus we kunnen niet zeggen dat het gebonden is aan de tijd van Paulus of aan een cultuur. Mas sombra ave en não tem tendência de bisabo não. Nós temos que guardar cultura que nós temos den je, cultura que ela guarda os que via texto. De mensen vaak zijn geneigd om te zeggen, nee, je moet gaan kijken naar de cultuur waar we in leven. En zo moet je het bepalen. Agora, Bekijken. Bijbel de bisa nós que Eva awardo criar de quem? Dus de Bijbel vertelt ons dat Eva geschapen is door wie? Ela awardo criar de Adam, não é verdade?
Zij is geschapen uit Adam. Nós vamos ver o texto na aqui. We kunnen dus al deze teksten nu niet nemen. Pero vamos ler in Genesis 2, versículo 1 y 22. Maar je kan het dus in Genesis 2, vers 21 en 22 lezen. Ja? Ora nós lesa 1 Corinthians capítulo 11 hoor. En wanneer we nu 1 Korintiërs hoofdstuk 11 gaan lezen. Ja? Nós lesa versículo 8, Steve. 1 Corinthians 11, 8. Dus we lezen 1 Korintiërs 11, vers 8. Aha. Pas sombra homber nota original voor die moe, maar moe voor die homber. Com Pablo posai aqui. Hoe kan Paulus dit weten? Qual posa? Na della studie consegui. Hoe kan hij dit weten? Waar heeft hij dit bestudeerd? Ja, dat ding bij Pablo Genesis. alesa Amen. Ela lesa e studia e book di Genesis. Juist. In Genesis staat dit. Que men tu logo que Pablo Yes. está haciendo mention de que nada te den harmonia, que lei e testimonio. Juist. Al hetgeen dat Paulus hier zegt is dus in harmonie met de wet van God en de gezondheid. Abo, miro maar Genesis, orbo wak ding de e mesum promet Timoteo. Camino wat dat En mijn hoor. broeder, en Genesis, wanneer we weer gaan Timotheus? kijken in 1 Timotheus, Sí, dos, juist. Então, 1 Timotheus 2, juist, ito ko versículo 9. Okay? en ik pak het vanaf vers 9, Sí, ito pa bejemo we, no? Bien arriba en tego het daar spreekt 5. over de vrouw. Então na 5, você mira o princípio de rogar. So, ito bisa mamuenan lo guardo salvador e ranhamento de you, se não continuar em fé e amor e santidade com modestia. Modestia. Amen. Juist. Kemen, en dan, zie? Oké. En het zegt dus bij 15, maar God zal haar daarvan bevrijden door haar vermogen kinderen te baren, als zij tenminste op hem blijft vertrouwen en een rustig leven leidt, Juist. vol liefde en soberheid. Correct. En toen even meer ko hambu ergens nog aan je. En daar zie je dus dat de man geen kind kan baren. Maar weer je dus, het een eigenschap ko weer team. Dus het is eigenlijk een eigenschap die alleen de vrouw heeft. En toen wa kon Pablo te bieren, ik ko bijna in de hambu. En kijk dan hoe Paulus het naar draait en dan weer naar de man toe gaat. En dan moet je hebben ko promet Timoteo capítulo 3. Correcto. En dan kom je dus bij 1 Timotheus hoofdstuk 3. Dus dan acaba que moe, e rol je moe. Hij vertelt dus eerst over de rol van de vrouw. Explicamos rol de hombre. Juist, juist. Abo, wa que cargo de homem de igreja que é homem tem que moe no tem. En dan gaat hij dus vertellen wat de taak is van de man. Dus hier zie je dus wat de taak is, voor wat voor belangrijke de taak in de kerk heeft. Juist, você moe tá tranquila, tá you, cuida you, cambia pampers, doen a leite, cuco. Want de vrouw die doet andere taken, dus zij baart een kind, voedt het kind op, geeft een fles, verschoont zijn luiers. Abo diz want durato, ora que Abraham tava da pafo, que ele mire três homens na bim. Maar wacht eventjes, toen Abraham dus buiten was en hij zag de 3 mannen komen, Unda Sara tava da ta. waar was Sarah op dat moment? Quer Abraham. Pero Wie heeft ze ontvangen? Dat was Abraham. Juist, abo Sara tava da bezig, denk na unda? Wat was Sarah aan het doen? Denk e hogar. Zij was binnen in de woning. En toen después kiko Abraham avisa Sara. En wat zei Abraham daarna tegen Sarah? E di kune prepara pang pa e homem nang aki. Na vingeleu dreetje comida banang. Wage? En toen zei ze tegen Sarah, nou weet je wat, deze mannen zijn van ver gekomen, bereid wat eten voor hun. Dan denk met de conversa kunang, stel comida banang. Dus terwijl ik met hun aan het praten ben, bereid jij alvast het eten voor. Wage verschil? Zien jullie wat het verschil is? E moe te cuide, te funccionar de hogar. Dus de vrouw die verzorgt, dus zij functioneert binnen de woning. E homem for te preparar su bloque com su copo tra altar. Dus de man buiten, terwijl hij zijn stenen en blokken aan het voorbereiden is voor een altaar. En toen wake wo, promet Timoteo 3:1, dali ba me miro margenis. En dan kijk goed bij 1 Timotheus 3 vers 1, mijn broer Argenis. Essa aqui tem palavra fiel. Se hombre aspirana é puesto de anciano. Wara. Argenis. Wacht even, broeder. Lagonos. Twins e Bijbel, meneer Diablo te zien. Laten we even deze Bijbel gaan verwarren, net zoals de duivel doet. Verwarren. Pero, Jason Rato, vamos demonstrar.
Ja, maar kom maar nemen, kom maar. Ik word waarschuwd voor dat, maar dat is eventjes omdat ik iets wil laten zien. Oké, laat. Twise vami, versículo Je 1. draai het even voor mij. Lees aan mij komen, mi Romana. Sí. Lees met me mee, broeders en zusters. Oké. Si mujer está aspirando a un puesto de anciana, te kon je die paraskibi? Dus als een vrouw de positie wil als leider, staat dat daar als ouderling? Te zei dinskibi? Staat dat daar? Lees pa mi, ki dinskibi? Lees het even voor me op, wat daar Si staat. un hombre está aspirando a puesto sí, de tá. anciano, masculino, ahora vou buscar palavra aqui, bota mira que te come voor als masculino, no femenino. Als je deze woord gaat opzoeken, dan zie je dus dat het in een mannelijke, in de mannelijkheid staat geschreven. En not de unisex. Het is dus niet geen unisex. Paso, el siguiente texto te explicaba de con en not de unisex. En de volgende tekst zal laten zien waarom dus, het dus geen unitext is. No rader geis, so nang te visau pero e tempo e Pablo no tava te skibi gender inclusive. Maar ze zeggen dus nee, Paulus sprak in die tijd niet inclusief alle gendergeslachten. Ja, is te pensei me sowieso te referire a ambu de bine cultura. Dus nee, het is toch logisch dat het ook anders is, omdat het verwijst naar die cultuur. So Steven, Argenis, e tempo na no tava te conta gente mo we de conteio. Want broeder Argenis en Steven, in die tijd telden ze de vrouwen niet mee. Juist, dus te pensei te logisch Pablo bisa hamburg te anciano. En daarom is het logisch dat Paulus in die tijd zei, mannen als ouderling. So Steven, den 2024 ene mo e tambe po bir anciano atananda predica. Want in 2024 kunnen de vrouwen ook ouderlingen worden, want ze spreken toch ook? Pero Pablo no acabi papi, ti menos in la Bijbel cabi papia. Maar Paulus was dus niet klaar met praten. En soms moeten we dus de Bijbel gewoon uit laten praten. Nós tingo basa mané den Zoom, tingo hisa mang, sino ko de broa de outro. Dus vaak moet je dus in Zoom je hand opsteken, want anders gaat het helemaal, wordt het een chaos. Oké, banwak di conta in de amo, versículo 2 miro margines. Laten we eventjes gaan kijken bij vers 2, mijn broeder. Ok, versículo 2. Vers 2. Un anciano anto mesertin of meserta sin reprocho esposo de un esposa. Ei, Esposo de un esposa modera, prudente, respetável, un gente que te gusta de una posada com capacidade para sim a gente. well, que men, aqui naam Pablo claro que netje miro margines. Duidelijk. Dus we zien hier dus dat Paulus het heel duidelijk heeft uitgelegd. Sim, so aqui sim inte quer te quindi gender inclusive que cobre so da esposo de un esposa. Te dice? Ik denk hier dat het niks te maken heeft met de verschillende genders, want het zegt hier dus een man met één vrouw. Ja. Oké. Então, ito sige bisa la mi bula bij versículo 4. Dus laten we nu eventjes verder gaan naar vers 4. Ok, versículo 4 de Bisa. E me acerta gente que ta maneja su mes cas bom, que ta tem su yunang bou de controle, cultura, dignidade. So di kong ita in nossa studia, ita e husband, e husband. Verdade? Juist. En goed, hij is dus de man. Oké, De goede diz, man. promego você que vai ergenis, diz dale 8 usando visa ja, pero yori ende muwe po bira diacono yori, si no po bira anciano bira diacono. Maar broeder, ga dan even verder lezen, want soms zeggen ze nee, als ze dat niet kan worden, dan kan ze wel een diakones worden. Dale 8. Então, bom, irmão Violena acabei de mencionar a palavra diaconês of diaconisa. Sí. Dus diakonesse, of diakonie, É palavra aí, não está nem como woord in Bijbel. dus dat woord komt eigenlijk niet eens voor in de Bijbel. E caminho da não está a palavra diaconisa of diaconessa. Dus de Ja. vrouwelijke woord van diaken, dus diakonessa, vind je dus niet terug in de Bijbel. Sempre ora bolesa anciano of diacono. Tá, é duas palavras aí, no maneira papiamento, não está bisa aso tras referindo no sexo feminino.
Dus in de Bijbel vinden we dus alleen een ouderling of een diaken terug. Maar het woord diakonesse, dat woord vinden we niet terug in de Bijbel. Nunca minda. Nergens. Ok, versículo 8 de bisa. Diácono nan tame meserta homber nang digno, kende nang nota papia ku dos lenga, nita bisya, na hopi binha, nita golos pa placa. Homber nang. Yes, just dos zo. Just dos, En ja. in vers 12. Laga diácono nang ta esposo de esposa so. Kende nang sa di maneja nang yunang inang meskas. Juist. Diácono esposo de esposa. En de Jesung Dus de de kwem helper wel. is de echtgenoot van een echtgenote. Então, Jesus te bisa de mesma maneira, mulher não está digno, no caluniador, sino moderar fiel dentro do cos. Amen. Amen. Bonita. Mas, se nós Mooi. para que no versículo Jesus só, Dus als we even stilstaan, alleen bij vers 11. para bom, Pablo está papiando com Timoteo que não, com e ordo não, tem que tu ordo tomar lugar da igreja. Dus Paulus vertelt Timotheus nu eigenlijk hoe de hiërarchie moet zijn binnen in de kerk. Ok? Se está papiando de homem como diácono e anciano, Als hij dus spreekt over de man als ouderling en als diaken, se estava toegestaan para Deus, que mulher também pode diácono of anciana, als het dus door God was toegestaan dat een vrouw ook een ouderling is of een diaken of pastora, of pastoor, se é coisa assim importante que Deus me está dando mulher também é dom, als dat zo belangrijk zou zijn dat God de vrouw ook die gaven zou geven, convém Pablo a excluir o ponto importante na duna e ordem aqui na Timoteo. waarom heeft Paulus dan deze belangrijke punt eigenlijk hier buiten uitgesloten? Mas você está hopi importante, lela comfort também que na mi romana estima. Want als het eigenlijk zo belangrijk zou zijn, dan zou het ook hier benoemd worden, mijn geliefde broeders en Sino zusters. aqui só, de book in die Corinthië e resto de escritura também. En niet alleen hier, maar ook in de andere boeken van Corinthiërs en in de rest van de Bijbel. Agora, nami vai, prometo que nós vai terminar, nami vai texto rápido, Cubo. Juist, juist. Después Ahora Voordat me we het Corinthië weg. afsluiten, laten we ga ik snel met jullie naar een tekst toe. Zo met de mira toch van ons mensen zie ik een paar doosjes. De thema aqui. Want ik zie dus toch dat we verder moeten gaan met een tweede thema over deze onderwerp. Queda Van Corinthië, prometo Corinthië, Jesus cumulato. Oké, oké. Dus gaan we mee naar 1 Corinthiërs 15. Ok? Rápido. Nós te lezen versículo 16. Oké, We lezen Jesung dus vers 6. Ja, Jesus 16. Juist. 1:16. Jesung, un primer Corintios capítulo Jesung. Sim, capítulo 16, versículo 16. Oké, dus 1 Corinthiërs hoofdstuk 11, vers 6. 10. 16. Juist. 16, sorry. Ja. Ja, 16, juist. Ervisa, mas si ti gente que tem gana de pleita, nós tem tal costume ni igreja não de Deus, não tem tal costume ni igreja não de Deus tampoco. Tremendo. Para que está orando. Pablo de Bisa, nami para que tenha palavra, ni é igreja não de Deus tampoco. Dus niet ook alleen de kerken van God. Pablo está papiando que não tem linguagem plural, meervoud. Dus hij spreekt dus hier in meervoud. É de Bisa, igreja não. Hij zegt dus gemeentes. 1 Corinthiërs 11 was het Um ook. ende lo bisabo com 1 Coríntios Jesus, e conanco Pablo te menciona aí dentro, Dus al hetgene wat Paulus in 1 Corinthiërs 11 vertelt, benoemt. tava tapa a igreja de Coríntios só argenis. Nee, die mensen zeggen dus dat al die punt alleen voor de gemeente was in Korinthe. De com Pablo te bisa, igreja não. En waarom zegt hij dan kerken, dus gemeentes? Meervoud. Es decir, está Dat is haciendo dus in referencia a meervoud. tur e outro igreja não de Deus. Hij spreekt tot alle kerken van God. Romana, te volg me? Volgen jullie mij nog, broeders en zusters? Ok, van 1 Coríntios capítulo 4. Gaan we mee naar 1 Corinthiërs hoofdstuk 14. Na me assim, Romana, uma pergunta. Laat me eventjes een vraag stellen. Romana, te quer que ave mi papapia, dom de lenga, shabaraba, santa bara, shiberebe, mi papapia koi? Denken jullie dat ik de taal in tongen kan spreken, dus Shabara en al die rare woorden? Se não tem um ende para traduzir o que me te bisa?
Als er dus niemand is die het voor mij kan vertalen? Don het existi, het verdade koi shanta raba shawa ekoi loge. Denken jullie dat al die hocus pocus gepraat een gave is van God? Si nós ta predicar, koi nota quadra, Als wij dus aan het preken zijn en dat geen nut heeft, passo eta biblico, eta paraski biden 1 Corinthians nanjes 4 argeni. want er staat dus geschreven in 1 Corinthians 14 Agenisch, Si essa aqui ta biblico, di con nós ta passa por alto, orden biblico di liderazgo de homem que moe. dus als wij dat dan zo hoog hebben, dan waarom blijven we dan niet stilstaan over het feit, over de leiderschap van de man over de vrouw? Si Pablo de bisa kue costan aqui tanifica, nós nanta concerni pa iglesia nan, tanifica pa nos tempo tambe. Dus als Paulus zegt dus dat dit voor alle gemeentes is, dus ook voor in onze tijd, Di con nós ta bisa que um assunto de cultura tá. waarom zeggen wij dan dat het alleen te maken heeft met de cultuur? Lo que nós está haciendo ahorita, nós está excluir parti, retener parti, para não agradar nós. Dan sluiten we een deel uit en het andere deel accepteren we wel. Tenminste, hetgene wat ons wel behaagt. Então, é parte que nós está excluir e tá netamente é parte que nós que hasi, que tá contrário de lo que Deus avisa. En hetgene wat wij uitsluiten is eigenlijk hetgene wat wij als tegenovergestelde willen doen wat God van ons heeft gevraagd. Laten we lezen versículo 4, Steven. Ok. Laten we vers 4 lezen, broeder. É sunco da papi den linga te edificar su mes, mas é sunco da profetizar te edificar iglesia. É igreja de Deus. Dus de gemeente van God. Não é verdade? Ja. Is het niet waar? Estamos falando de igreja. Tudo dom que Deus dona tem que edificar sua igreja. Het zegt dus dat alle gaven die God geeft, moet zijn ter opbouwing van zijn gemeente. Awo, é lo que Pablo te disse aqui, tá pe Corinthians não só tá? Dus hetgene wat Paulus hier zegt, is dat alleen voor de Corinthiërs? Mas tá pa de igreja. Want hij spreekt daar over de kerk. Então aqui vamos visami aqui tá singular, para ser bisa igreja não. En hier zeggen dus dat enkelvoud is, van hij zei geen gemeentes, maar hij zei één gemeente. Laga nos vamos com Pablo tá terminar bisande com aqui tem contexto. Laten we even kijken hoe Paulus hier dus eindigt. Versículo 32 e 33. Dus vers 32 en 33. E espírito nan di profeta nan te sometina e profeta nan. Di com. Passomba Deus, not un Deus de confusão, sino de paz. Maneira dentur e iglesia nan, di e santo nan. Oh. Denture Kiko? Iglesia nan, di e santo nan. Ok. In alle gemeentes. Iglesia Adventista de Sétimo Dia. De zevende dags Adventistengemeente. Nós temos mensagem que tá predicar de Daniel com Revelação, de verdade? We hebben een boodschap die spreekt over openbaring en over Daniel. Nós tá querendo que nós te último pueblo de Deus, de verdade? Wij denken dus dat wij de laatste volk van God is. Is het niet waar? Ora nós que bisa quanto rabia e ira Satanás tem, nós tá com algum texto, de verdade? Wanneer we gaan vertellen hoe boos Satan is, dan pakken we een paar teksten erbij. Então o texto não que nós tá com é para explicar que nós te verdadeiro pueblo de Deus de último tempo aqui. En de teksten die wij dan gebruiken om aan te tonen dus dat wij de enige ware God is van de laatste tijd. Volk van God is in de laatste tijd. Juist, het tekst na tur dos ta bisa, el remanente fiel es santo nan. Dus die teksten zeggen duidelijk over de trouwe volgelingen. Quem es santo na ida? Wie zijn die heiligen? Nos. Of no me se te santo. No te último pueblo. Is het niet het laatste volk? Wow. Ok. Wow. Agora Pablo te bisa aqui nan. En hier zegt Paulus, Maneira dentur e iglesia nan die santo nan. dus net zoals de gemeentes van de heiligen. Bota forma parte de santo nan, sim of no? Yes. Ben je nou een deel van de heiligen, ja of nee? Si bota forma parte de santo nan, to lo que kutim paras que bide relata que ta conta pa mi cubo. Dus als jij een deel bent van de heiligen, betekent wat hier staat, heeft een betekenis voor jou en mij. Nosso bobisa nota cultura de tempo, ei brother. We kunnen dan niet zeggen, nee, het is de cultuur van die tijd, broeder. Irmãs, laga nós sincero. Mijn broeders en zussen, laten we eerlijk zijn.
Dios no cambia con cultura. Dus God verandert dus niet met cultuur. Dios es un Dios de principio. God is een God van principe. Y si nos tincana según cultura, En als wij dus moeten wandelen zoals de cultuur, entonces nos cambia constant. dan zullen we dus constant aan het veranderen zijn. Entonces nos no podemos imitar Cristo. En dan kunnen we God dus niet imiteren. Me quer Steven, het thema aqui um tema que nós temos que cobrir toch de een segundo parte. Ok. Agora me Nou, quer ik denk, Steven, dus dat we deze onderdeel toch in een ander, deze thema op een andere keer moeten eindigen. Yes. Agora me quer toch prometo que nos clausura. Nou, voordat we gaan afsluiten, wil ik Juist. toch iets voor ons nemen. Yes, we zomba ja, un ende bobisa pero Steven Argeens en no toch tin kota sintami dwars. Dus iemand kan toch zeggen, nee broeder Steven en Argenius, er zit me toch iets dwars. Si we zo kon no convencer me. Ok. Want het heeft me niet overtuigd. Awo wak, unta no sta convencer you ende. Wij zijn niet degene die mensen overtuigen. Ta Espírito Santo ta lo que te convencer ende. Amen. Het is de Heilige Geest die de mens overtuigt. Dus op Bijbel wezen ons in Juan 6, het toma voor die Jesus, of Jesus het toma voor die tata. Dus in Johannes 16 zegt het ons dus dat Jezus van de Vader neemt. Het revela esa aqui na nós, não é verdade? En dat openbaart hij weer aan ons. Pero o Espírito Santo te tome en te revela esa aqui na nós. Maar het is de Heilige Geest die dit ontvangt en dat weer openbaart aan ons. Juist, het guia nos dentro é verdade. Hij leidt ons naar de volledige waarheid. Wa, lá em Pone assim aqui, é assunto não te quenti anciano of anciano simplesmente. Dus laat me even zo zeggen, het gaat dus niet enkel alleen over of ouderling of een vrouwelijke Pastora e ouderling. pastora. Of een pastoor of een vrouwelijke pastoor. Wa, we tenho que compreender que é inimigo que destruir o hogar, tá aí e tá vai. Dus je moet dus goed opletten dat de vijand wil het gezin vernietigen. Daar gaat het naartoe. Tá pensei e tá brua e rola de outro. Te cita tu recos. En daarom verdraait hij dus de rollen. Você tem bem muito isso permitir me pro papie bom toch, não tem uma zo. Maar vaak zegt een vrouw, hallo, ik kan toch ook goed spreken, niet alleen de man. Ja, is waar me sermon online, waar kan du view meeting. Kijk eens naar mijn preken online. Kijk, ik heb heel veel views. Dus me me pro papie, men kijk je aan moeten, que falta dan zo ando. Dus ik kan spreken net als de man. Wat is er met hun? Dus hoe ben ons dan wakker die beleven Dus vaak kijken we er op die manier naar. Lubidando e cos of ignorando nos trabalho que Deus doen aan ons. En dan verwaarlozen we eigenlijk gewoon de taak die God aan ons gegeven heeft. Oké, se não te duidelijk, legami que 3 cita para nos fazer. Dus als het nog niet duidelijk is, dan zal ik hier 3 citaten nemen, zodat we kunnen afsluiten. Patrove, nogmaals, para nos saber que o Espírito de Deus é papia. Nog een keer, zodat we weten dat de Heilige Geest spreekt. Het visa é obrigação de uma esposa cristã. Het zegt dus de verplichting van een vrouwelijke echtgenoot. Het visa me tem algum cos, Echtgenote. sim, me tem algum cos para bisabo de Senhor, vamos mire? Ik heb een aantal dingen tegen je te vertellen over de Heer. Que me é lo qual que o hermano vai aconselhar a hermana aqui a bem directamente de Deus. Dus hetgene wat zus Ellen White gaat adviseren aan de vrouw komt rechtstreeks van God. Oké, wat que visa o? Let Senhor, goed op wat hij nu zegt. Senhor tem uma obra para boasi. Dus zij zegt dus dat God een opdracht heeft voor jou. Que obra tá? Wat is het werk dat zij moet doen? Então significa é nota obra público. Vamos mire? Het is geen publieke werk. Pero sino uno hopi importante. Dus het is geen werk in het openbaar, maar het is één die heel belangrijk is. Obra de meu próprio hogar. Vamos mire? Dus een werk in je eigen huis. Para fiel na boa posição como esposa e mama. Om trouw te zijn aan jouw taak als moeder en als echtgenote. Ningún outro ende por hasi essa aqui. Dus niemand anders kan dat doen. Tá bom trabalho. Het is jouw werk. Maar mire, dus in nanga trove, wat de quantidade de sita die unta uno ba visa ano pero essa aqui bom compreender bom. Nou, er zijn dus zoveel citaten, dus het is niet zo dat je kan zeggen, oh ja, dat is 1, je hebt het niet goed begrepen. Ja, was ik even context, we doen les inteiro eco Steven, no pide zo. Nee, broeder Steven, je hebt het uit context gehaald. Je moet het helemaal gaan lezen. Ja, bom, se que o mas diz para respeito.
Oké, nou uit respect zullen we er nog één gaan behandelen. E obra missionario domiciliario die e mama. Dus de zendingswerk van de moeder. Juist. Dios no te llama e mama para abandonar e obra missionario. En laten we die kaas. Dus God stuurt de vrouw dus niet om het zendingswerk binnen in het huis te verlaten. Lo que lo laga nang yunang body control influencia nang desmoralizante e ruinoso pa alma. Wat er dan voor kan zorgen, dus dat de kinderen blootgesteld worden aan immorele invloeden. Juist. Nang yunang no mester di trabajo misionero, ito pundra? Dus Hele pega. Pega. er dan geen zendingswerk nodig? Juist. So yuna nota bal nyung esfuerzo ferviente y devoto? Hebben de kinderen dan ook geen toegewijde werk of moeite nodig? Elo negligear trabajo misionero den caspa un campamento más amplio? Dus als ze dan het belangrijke taak thuis verwaarlozen voor een camping buitenshuis. Wakawo. En let niet op. Laga e prueba su habilidad den su mescas. Dus laat ze haar vaardigheden uitoefenen thuis. En de Laat haar wording. thuis haar vaardigheden beoefenen. Agora bem, assumir e trabalho designar e donar para Deus. Até. Terwijl ze dan eigenlijk het werk doet die door God aan haar is toegewezen. Juist, então het significa se você falta sabedoria pedir Deus. En het zegt dus als je aan wijsheid ontbreekt, vraag het aan God. Oké, laat me dizer que maand, 2 maanden para nós fazer, né, Mac? Oké. Laat me nogmaals 2 nemen, zodat we af kunnen sluiten. Oké, testimony on sexual behavior, adultery and divorce. Wat is de visa? Let goed op wat het zegt. In this work, essa que me não logra traduzir na pavimento. Deze heb ik niet kunnen vertalen naar het papiermens. Essa aqui é in English. Holandês. Dus nu gaat het in het Engels. In this work you will have to help. You will have the help of the Lord. Dus in dit werk zal je dus de hulp hebben van God. But if you ignore your duty as a wife and a mother, Maar als jij je taak als vrouw verwaarloost and hold out your hands for the Lord to put another class of work in them, en je handen omhoog houdt naar de Heer, zodat Hij andere taken aan jou kan geven, be sure that He will not contradict Himself. wees dan goed dat Hij dus zichzelf niet zal tegenspreken. Okay, que men aqui nos polece ku no, Dios no amande mu baita pastora ku anciano que conai. Dus hier zien we dus dat God de vrouw er niet gestuurd heeft om een pastoor of een ouderling te zijn. Você diz with this scripture before you, como que escritura aqui delante bo. Maar het zegt dus met het woord hier voor jou, I ask, vraag ik, for what are you spending your time in Battle Creek? vraag ik dus waarom besteed je al je tijd dus in Battle Creek? Has God called you to neglect your home? Heeft God jou geroepen dus om jouw huis te verwaarlozen? No, my sister. Nee, mijn zuster. The Lord has shown me that you are mistaking your duty. Dus de Heer heeft mij laten zien dat jou je taken niet verkeerd hanteert. Your husband needs you. Your children need their mother. Je man heeft je nodig en de kinderen hebben hun moeder nodig. Ja, isso assim me consegui que mas mostra. Dan En zo necessário kan ik je ook. steeds meerdere laten zien, maar dat is nu niet van belang. Ja, isso faz nós temos ser aqui não. Want we moeten hier dus nu afsluiten. Ok. Dus eu me imaginar met um candidato de pergunta Lolanda, ok, que comitinho a senhora, wak uso, duna leche, so, isso is boring. Ik stel me voor dat er nu heel veel vragen komen. Wat moeten we nu alleen doen? Alleen de kinderen opvoeden, melk geven, alleen dat? Nou, dat is saai. Yes. Pero nós também, maneira que isso, para dois, nós também musta tu recos não que mama por assim. Die trabalho de Deus. Dus, maar we gaan er verder op in en dan zullen we dus in deel 2 laten zien wat voor werktaken de vrouw voor het werk van God kan doen. Ok, pero ave no se centra ribe caso, no se centra ribe caso. Maar vandaag centreren we ons dus op het gezin. Juist. Que me ave miro mano estima. Para nós para Dus clausura. vandaag, mijn geliefde broeders en zusters, Juist. Nós studeren na emesa di pan aqui. dus we hebben vandaag gestudeerd aan de tafel der broden.
E pan assim nos ave que e prome parte que moet tingo concentrar hoje. Dus vandaag hebben we dus gezien wat het brood aan ons laat zien. Dus de eerste taak waar de vrouw zich op moet concentreren. Ta su hogar. En dat is dus haar gezin. Na primeiro lugar. Dat op de eerste plaats. Yes, en de hermano ali visita um trabalho mais sagrado que homem me está assim. En dus Ellen White zegt dus dat een nog een heiligere taak is dan die van de man. Dus inane te prepara e junam pa cielo. Vandaar worden de kinderen voorbereid voor de hemel. Dus wow, algum lugar estive per si mi no poranya jovo et conta pa mi. Maar sommige mensen zeggen, broer Steven, ik kan geen kinderen krijgen. Geldt dat dan ook voor mij? Stay tuned, dus we mira que eta conta toch. Nou, blijf aangehaakt en let op, want je zal dan zien dat het dus ook telt. Yes, que me ave noche, mi romano Dus Steven. vandaag. Nós, como dama nang tem obra, of dama nang tem obra nang grande pas de hogar. Dus de dames hebben een hele belangrijke taak om te doen binnen hun gezin. Pero vamos ter sabedoria para si. Maar je hebt ook wijsheid nodig om dat te doen. E ave noche nós se pedir Deus sabedoria para por educar nosso hogar. Dus vandaag gaan we God dus wijsheid vragen, zodat wij onze gezin kunnen opvoeden. Como manejar trabalho em casa. Om ervoor te zorgen dat het werk in het gezin wordt gedaan. E para pedir Senhor, perdonar-nos que nós negligenciar o trabalho mais principal que está nosso hogar. En dat we de Heer de vergiffenis kunnen vragen, dus dat we het meest belangrijke taak hebben verwaarloosd. Então, agora vai buscar em outra coisa, então negligenciar a coisa de mais importante. We zijn dus op zoek gegaan naar veel andere dingen en het meest belangrijke hebben we verwaarloosd. Então, também nós pensamos que nós podemos esse over en te topa Deus toch de lugar santíssimo. En vaak denken we dus dat we dat over kunnen slaan en dat we God toch kunnen ontmoeten in het allerheiligste. Deus te puntrabo una e carnenan como aduna buta. En dan vraagt God, waar zijn de schapen die ik jou heb toevertrouwd? E a pergunta tá, vou por responder. E pergunte, En de vraag is dan, kan je dan antwoord geven op die vraag? se ba falha de ACC, Als je de mist in bent gegaan om dat te doen, ave tem oportunidade de novo, Paulo. dan heb je vandaag weer een nieuwe kans. E pensava noite, nós também reza especialmente pe mama não, e a dama Dus não. vandaag gaan we speciaal dus bidden voor de moeders. Juist, e pensam que Deus se encarregar quizás com juri criança, you adoptar, de men coisa. En voor degene die God dus misschien een pleegkind aan toe heeft vertrouwd of een geadopteerd kind. Deus te verwacht para cuidar de nós também. En God wil dan ook dat voor hun gezorgd wordt. Juist, pensava noite, nós também clausurar com oração. En daarom zullen we dus vanavond gaan afsluiten met gebed. Não duvidar se você desejar te entregar a vida, você tem oportunidade dia 30 horas. En vergeet niet dat als jij je leven wil overgeven aan Jezus, heb je daar de gelegenheid voor op 30 maart. Você tem só perdonável sabedoria para se obra aqui, amen? Want alleen Hij kan jou de wijsheid geven om deze werken te doen. Vamos vamos cabeça com palavra de oração. Laat ons hoofden buigen voor het woord van gebed. Tara de amor, ave noite, Senhor, nossa trece, tu redama nam bodilante. O Heere God Vader, we brengen vanavond alle dames voor u. Mas ave noite, nosso estudo, porção mais de boa palavra com nós, não para que tu não biana de. O Heere, we hebben nogmaals uw woord bestudeerd, Heer. En zeker bij een punt waar we niet bij stil hebben gestaan. Pero seguro vamos a nós que dá e moeda mesmo special para alguém de homem. O Heere, maar u hebt ons zeker laten zien dat de vrouw even speciaal is voor u, zoals de man. Simplesmente para dar rol diferente voor gente de homem, nada outro. Simpelweg hebt u haar alleen een andere taak gegeven dan de man. Então, junto nalo complementar outro ding de trabalho. Van samen zullen ze elkaar aanvullen in het werk. Mesmo coisa que o homem tem sua responsabilidade e mulher também de. Net zoals de man de verantwoordelijkheid heeft, heeft de vrouw ook. Você, Senhor, não permitir que a dama não sinta na malo de noite, pero sino simplesmente honrar. O Heer, staat toe dat de vrouwen zich niet slecht voelen vandaag, vader, maar dat ze zich geëerd voelen. Kunang tem trabalho mais sagrado que o homem mesmo. Dat ze de meest heilige taak hebben, Heer, dan de man. De preparar junam per reino celestial. En bereid de kinderen voor uw hemelse koninkrijk. Você está sando zitin dama nang ave noite online. En daarom ook, vader, als hier dames zijn online. Kuto bisa wel, Senhor, me que entregar mi vida nabo dia 30 horas para meio de bautismo.
Die zeggen dus dat ze hun leven aan u willen overgeven door doop op 30 maart. Pessoa não realizar que tá abo sopa do não sabedoria passe isso aqui. Want ze beseffen dat u hun alleen de wijsheid kan geven om dit te doen. Pessoa não tá fácil para lanta yuna dinge tempo aqui. Want het is niet makkelijk om kinderen op te voeden in deze tijd. So Paulo dice de último tempo de tempo não trabajoso lo bem. Want Paulus zei dat in de laatste tijden er zware tijden zullen zijn. Pessoa den e tempo não trabajoso mestre de sabedoria divino. Dus in die zware tijden hebben we wel hemelse wijsheid nodig. Pessoa bendicionar dama na we noite, Senhor. O daarom Heer zegen deze vrouwen. E toca no coração para não por entregar no coração completamente novo. En raak hun hart aan, Vader, zodat ze hun hart volledig aan u over kunnen geven. Bendicionar senango da mama. De zegen voor degenen die moeder zijn. E seguir dando uma força para se não por cuidar na yuna. En geef hen steeds kracht, Heer, zodat ze hun kinderen op kunnen voeden. Nós te pedimos aqui no Tata, Dit vragen we allemaal, Vader. de nome de Bojustima Cristo Jesus. Amen. In de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. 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 Yes. Te quere. Yes. Brother Steven, danke por el tremendo mensaje. Y brother Argenis también. Un dank speciaal también para Violenda, que la fatal por nos a noche. Bedankt broeder Steve voor een geweldige boodschap. En broeder Argenis en zuster Violena, bedankt voor het vertalen. Nós também vamos aqui para a parte para canto de tema, que a hermana Jenny lo vai cantar para nós. We zullen op dit moment overgaan naar het themalied dat gebracht zal worden door onze zuster Jenny. Hermana Jenny, te? Is zuster Jenny aanwezig? Hermana Jenny? Se a hermana Jenny não tem, mas como admira te se por canto para cantiga de tema para nós? Is zuster Edmira aanwezig zodat zij het themalied kan zingen? Is het misschien haar mic? Hebben jullie daarnaar gekeken? Sí, maar pon een mic dan actief hoor. Sí? Agora? Ja. Ah, sí. Hermana Jenny por cantiga tema para nós. Escuta, nos também canta. Mite parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mita limpia, junto con Jesús nos está cana seguro. Mite parte de familia de Dios, lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos taong família, e nos turta uni. Ora tá sufriendo, nos turta sintie, e em cada victoria nos turta goza. Mite parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro. Mite parte de familia de Dios, de cas de pobre, de palacio de rei. Mita mais um estrangeiro, canto novo mitim. Mi casta eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, alabase a Deus. Nos tem parte feliz de família de Deus, lavada em el fuente. Nos está limpia, junto con Jesús nos está cana seguro. Nos tem parte de família de Deus. Dank je, hermana Jenny, por bonita cantica. Bedankt zuster Jenny voor het mooie lied. Ook nog bij de sessie de pergunta, nou? Dus nu zullen we verder gaan met de vragen. Nós começamos aqui a primeira pergunta.
Dus we zullen beginnen met de eerste vraag. Kung Eva tabodasa kiko tamalo, Hoe kon Eva weten wat fout is? siendo pica no adrenta ainda. Terwijl op dat moment nog in zonde was. Brother Steven of Brother Agenis, die besampo contestar pergunta? Kan een van jullie de vraag beantwoorden? Contesteren? Sim, Brother E Agenis. pergunta da Tatro Benet, mas mira um corabidoi. Com Eva tabodasa kiko tamalo, siendo pica no adrenta ainda. Com Eva, porasa, Kiko tá malo, sendo cupicano a drentaína. Sim, essa é a pergunta. Bijbel de bisa nós. Tremenda pergunta. Geweldige vraag. Bijbel de bisa nós, bom caminho humano, que marca Deus a proibir de comer fora de palo. Dus de Bijbel zegt ons duidelijk dat God hen heeft verboden om van een bepaalde boom te eten. E palo eita de palo de conhecimento de bom e malo. De boom was de boom der kennis van goed en kwaad. Então, a Espírito Profecia também sabe que Deus eigenlijk era preservando de malo, é decir, é malo com a comissão de Satanás. En God wilde dus wilde niet dat ze aangetast werden door het kwaad. Ja, Deus quer preservar de coisa aí. Hij wilde hen daarvoor behouden. Então, Deus põe palo na como prueba para nós. En hij heeft daar de boom dus geplaatst als een proef voor hun. Een test. Agora, Eva não estava te conhecer que está malo. Eva wist dus niet, had geen kennis over het kwaad. É na hora que ela come foi de palo. Dus Eva had geen kennis van het kwaad tot het moment dat zij dus van de boom heeft gegeten. É decir, não estava te Bíblia den completo harmonia e felicidade, den relação perfeita com Deus. Dus ze leefde daarvoor dus volledig in harmonie en in blijdschap en vreugde met God. Ja? Agora, o Espírito de Profecia está dando detalhes também. En de profetie zegt dus ook dat in de profetie wordt er ook een detail gegeven. Ja? Que Deus eigenlijk amanda e angelan também para spierta nan, para alerta nan. Dat de God engelen heeft gestuurd om hun te waarschuwen. E esse é quadro com verdade para sombra Amos 3 está dizendo que Deus não está sem nada sem revelar seu secreto na sua servidora. En Amos 3 vertelt ons ook dat God niks doet zonder zijn volgelingen te informeren. Juist. Então, eigenlijk, se we bom, Eva sempre estava tendo queda junto com sua casa. En eigenlijk moest Eva dus altijd samen met haar man blijven. É momento que Satanás tenha a oportunidade perfeita para ganhar Eva, estava a hora que Eva separar for de Adam. Het perfecte moment voor Satan om Eva te verleiden was het moment dat Eva gescheiden was van haar man. Juist. Dus, esse me pode doen como acontece, mas assim Steven quer elaborar de parte aqui. Dus dat is wat ik als antwoord kon geven. Ik weet niet of broeder Steven ook iets wil vertellen. Não, tá bom. Me sabe quando pergunta, Martin. Ok, Nee, het is duidelijk. Nós vai para a seguinte pergunta, tá? Como nós estamos bij om com a ideia? Hoe moeten wij dus omgaan met het idee? Caminho tem diaconessa e anciana de uma igreja. Waren dus diakonessen en ouderlingen in een gemeente zijn. Brother Agenis of Steven, die você pode contestar a pergunta. Kan één van jullie de vraag beantwoorden? Ja. Dus hoe moeten we omgaan met diakonessen en ouderlingen in een gemeente, in de kerk? Klopt. Oké. Dus je hebt gewoon, precies maar pondra trove zo. Het was gewoon die anciano nan. Dus in de ambu, toch? Het is que diaconessa tá indo mulher, toch? Sim, sim. Preotropida. Ouderlingen, dus in de ambu lang. Juist. Dus ja, juist. Dus de persoon zegt het spreekt over diakonessen, vrouwen en ouderlingen als man. Juist. Iedere keer vrouwelijke ouderlingen zien staan. Dopo we staan een papje over die party die diaconessa, die in de mulher. Ah, oké, juist. Zie. En de vrouwen, het is wie zeggen, vrouwen ouderlingen.
Juist. Juist. Dus nog een mira hoor. We just een parte de vrouwen, dus anciana. Ja, mensen niet. Nog een mira. We hebben ook vrouwelijke ouderling. Juist. Dus no asigna esse païen moe. Anke nan pora siebong. Den algum konang. Dus ook al kunnen ze daar dus goede taken in verrichten, Juist. maar God heeft het is niet zo bepaald. Juist. Gemeen dat is een keer keposie bong of no bong. Dus het gaat er niet om of ze het goed of niet goed kunnen doen. Het is zonde gewoon goed Dios no adunene moe como tarea. Het is de turcos. Maar ze doet dan iets wat God niet aan haar als vrouw gegeven heeft als taak. Juist. We si ene bisestivo pero no tingende pa etreboute pesemi te zie. En dan zegt iemand, ja, maar er is niemand anders om het werk te doen, daarom doe ik het. Dios sempre tiene. We zullen weten, het cosecha te hecho, maar tradota poco. Dus het zegt, God heeft altijd mensen om het werk te doen. En daarom zegt het, de oogst is groot, maar weinig werkers. Ela visa, hace oración pa Dios manda trado. En het zegt dus, bid, zodat God arbeiders gaat sturen. Nou, dis algo chiqui. Usa. Dus even iets kleins. ¿Qué pasa con Usa? Wat is er met Uza gebeurd? Ela pensa que anda bom e também wante arco, tá algo bom levas, ela vai wante arco bem cai. Dus het was iets goeds wat hij wilde doen. Van hij dacht, hé, ik hou de ark tegen, zodat hij niet omvalt. ¿Qué pasa con Usa? En wat is er met hem gebeurd? Ela muri. Hij is gestorven. Ja, esse se nos señales se inderdaad dos cronicanan, un cronicanan just 3:10. Dat staat dus 1 Kronieken 13:10. Juist. Nou, é parte diaconisa. En het deel over diakonessen. Va, agora bom, nós também ampliar dingen para dos. Nós também We ampliar. gaan het dus uitbreiden in deel 2. Adoro também mira tour é parte nan coene moeta assim. Com palaga ene moeta sirvi, claro. En dan zal je dus zeker zien dus dat de vrouw ook nut heeft. Zeker. Ja, is wat também mira tour é terreno em que moe posse de igreja, hermano, vai também te amplia coi mais bonita mesmo. En dan zie je dus alle taken die de vrouw binnen de kerk kan doen. Juist. En zuster Ellenwij legt het ook heel goed uit. Oké, dus nós sabine diaconisa que men die não espanta, tem trabalho para tudo. Dus we komen dan bij de diakonessen, maar schrik niet, want er is dus werk voor iedereen. Juist. Zo ik ook zo oké. Stay tuned. Oké, dank je. Oren, we hebben een volgende vraag. En toen ik hier een volgende vraag, minister Fabi, zo wil ik ons te behandelen volgende keer. Dus net zoals broeder Steven net zei, dus dan zullen we die vraag dan een andere keer behandelen. Maar met daarbij benoem een vraag op hoe waarop een tratis kibi, awor kiko mista hasi ku e diakonisse nang. En de vraag is dan, wat moet er dan gebeuren met de diakonessen? Daarbij zei Steven daarbij trece otobia, unos cada pa je contesta. Juist. En daarom zal broeder Steven dit de volgende keer behandelen, zodat we allemaal een antwoord zullen krijgen. Juist. Ja, nós está compreendendo, nós não. Mas o portal o que diz, que men dit, sabe, tu me botar mão na cabeça, o que diz, conta bem assim. Misschien ben je nu helemaal verbaasd en denk van, oh jee, wat moet er nu gebeuren? Juist. Kasi, sorry Steven. Sim. No, no. Não, dá vai. Meneer Babisa, kasi eigenlijk, tem que ser igreja na mesma, zodat de maioria ainda moet het eraan. Ja. Dan zouden we eigenlijk de gemeente moeten sluiten, want de meeste vrouwen werken. Pero, nami bisa algo, mi hermana. Maar laat me even wat zeggen, broeders en zusters. Meneer nos bisa, e palavra diaconisa, no te komt woord in Bijbel. Dus net zoals we zeggen, het woord diakonesse komt niet voor in de Bijbel. Pero si Pablo está se menciona de moeda que tradem e obra de Cristo. Maar God benoemt wel vrouwen die dus in het werk van God werkt. Vou na me explicar romana que significa diácono. Laat me eventjes vertellen wat een diaken betekent. Diácono significa servidor. Dus diaken betekent een helper. Dus juist, zo ainda que te servir. Dus iemand die dient. Juist. Agora, mulher também porta servidor, servidora. Dus een vrouw kan ook een helper zijn. Juist. Kijk, eigenlijk, nota para sombra é palavra diaconisa, nota como woord in Bijbel significa que mulher não por servir.
Dus het betekent dus niet, omdat het woord diakonesse niet in de Bijbel staat, dat een vrouw dus niet kan dienen. Juist. Dat is eigenlijk, non sta interesse, es siguiente parte, pabo por mira que mujer, por servir de iglesia. Dus in het volgende deel zullen we dus laten zien dat de vrouw zeker in de kerk kan dienen. Juist. So, nogmaals, de palabra, diácono significa servidora, que mijn moeder también te sirve, en moeder también te traga in obra para Cristo. Dus als diaken dus helper betekent, en dat betekent dus ook voor de vrouw, dus dat zij ook als een helper dient. Juist. Pero parte está eigenlijk, wat we comprender, después también asunto de ungimiento, es decir, ordenación. Dus op dat moment zou je dus ook een deel moeten gaan begrijpen over de zalving. Qual também is heel importante que nós temos que dizer ordenación. Dus dat betekent dat iemand ergens voor wordt benoemd. Juist. Nós temos que dizer que parte é tanto que diaconisa of diácono como homem como anciano. En dat moeten we dus gaan behandelen. Dus het geldt dan voor de diakonessen, maar ook voor de ouderlingen. Juist. Laat me eens context om hier geen confirmaties lo que babi zo. Laat me alleen maar even een tekst oplezen om eigenlijk te bevestigen wat je net hebt gezegd. Ja, Romanen 6:1. Dus Romeinen 16:1. E deve mita recomendana bolsa nos rumang moe febe. Correcto. Quem está sirviente de igreja na sem crea. Juist. Mire, para bolsa é o único texto também. Juist, para receber do Senhor na uma maneira digna de santo não, e para bolsa ajudar em qualquer assunto que é portem mistério de bolsa para sombra e mes também uma ajudança para o cliente e para mim mesmo também. Amém. Tremendo. Se é o único texto que aparece aí, Nana, tem certa tradução com a tradução diaconessa. Dus dat is ook de enige Bijbelvertaling waar het staat. En sommige Bijbelteksten hebben het als diakonesse vertaald. Tradução diaconessa nota é melhor tradução, nota quadra. Maar die vertaling is dus niet de correcte vertaling. Maneira de poner nanan sirviente, es decir, que está sirvi. Dus zoals het daar staat, is het een dienstknecht, dus iemand die dient. Juist. Ah, wel bom. Nós também para a seguinte pergunta. We zullen dus verder gaan naar de volgende vraag. Iglesia notanifica nos culpa. Betekent de kerk niet is ons lichaam? Acaso o texto no que bisa e culpa de e santo não? Dus misschien spreekt de tekst dus niet over het lichaam van de heiligen? Essa é a pergunta? Essa é a pergunta para o Marque. Então pergunto como é. Não, mano. Ik ga het even dubbel checken weer. Is dat een vraag of een opmerking? Dus a igreja notanifica nos culpa acaso o texto no que bisa e culpa de santo não? Dus het is een vraag. Aha. É culpa de santo, não, sim. Sombra, a igreja wordt considerada como een culpa. Diferente ja, de gemeente wordt inderdaad gezien als een lichaam. Diferente membros. Met verschillende leden. Juist. Het culpa, also, maneira romana pone, het wordt considerado como santo, não. Dus inderdaad, zoals er is gezegd, zoals die persoon zegt, het zegt, ze worden gerefereerd als de heiligen. Dus eigenlijk met de keer pergunta da Basariva e 1 Coríntios 4:34 como lezen. Dus ik denk dat dat gaat over 1 Corinthians 14, vers 32 die ik heb gelezen. Oh, 34. 34, juist. Dus het quadro quello che Roma bisa, è culpa de santo, non sì, de iglesia. Dus het klopt wat die persoon zegt, want de kerk is inderdaad de lichaam van de heiligen. Dank broeder Agenis. Met een pergunta mas, het in Holandês. Então, Violinda, mama de Pablo tá met een chat. Dus met de lezen helemaal op en dan kan je het in het papiermens oplezen. Is dat goed? Ja. Als ik het goed snap, wil u dan zeggen dat vrouwen niet mogen preken. God zei, ga en vertel alleen mijn woord.
Hij zei dit tegen allen: het taak om de woord van God te verspreiden is van iedereen, niet alleen de man. Het werk is de verantwoordelijkheid van de kinderen van Jezus. Dus jullie willen dan zeggen dat ik geen kind van de Heer ben? De grootste voorbeeld dat een moeder aan haar kinderen kan geven is het werk van Jezus. Zij moet haar kinderen de belang van het werk door deze ook te doen. Juist. Si mi da comprendele bon. Si mi da comprendele bon. Hene moe noti mag die predicar. Tremenda pergunta. Esse me tá saco for. Tremenda Joseph pergunta. Isa. Por ele vou contar. Ok? É pergunta aqui, minha irmã. Deze vraag, mijn broeders en zusters. Pergunta onde é minha pergunta, né? Dit is een van de beste vragen. Tem um mic abrir, Je hebt een mic die open staat. Ah, nou, bestaan bestaan, Mike. Zungo tá host postere também. Nou, ben wat ook wel. Roman Juliana of zo. Stiwak. Ora bo studia, na mi question aqui. En verdade, como ser gente mulher, ser feminino, eu tenho que predicar o evangelho. Het is zeker zo dat je als vrouw zijn het evangelie moet verkondigen. Pero a pergunta tá na quem e com e na onde você predicar o evangelho. Maar de vraag is ook waar en tegen wie en op welk moment je de evangelie verkondigt. Ok, na me explica, Romana, se cada mulher pode compreender na tarefa qual nós estudia, Dus als elke vrouw hun taak heeft begrepen, net zoals ze hebben bestudeerd, que eigenlijk tem que predicar, estudiar, educar e junam que tá crescendo em hogar. dat betekent dan ook dat wij dus de kinderen moeten opvoeden binnen het gezin. Wat quer que a nós portem a sociedade que nós temos atual? Denken jullie dan dat wij dus nu deze gemeenschap zouden hebben die nu is? Não, De toch? maatschappij? Nee, toch? Os homens, cada gente mulher a cumprir com a tarefa. Want dat elke vrouw had eigenlijk een taak volbracht. Agora, nós que vai predicar para fora, of predicar dentro da igreja para worden mirar, Maar wij willen dus prediken in de kerk of buitenshuis om gezien te worden. mientras tanto, a casa está sofrendo. Terwijl het gezin aan het lijden is. Ok, nami vai direct naar grano. En ik zal er eigenlijk gelijk naartoe gaan. Steven, we vamos ler Marco capítulo 16, versículo 4, promete? Marco 16, ora mi becco. Versículo 4, sim. Marcus 16, vers 14. Ora, 16, 14, ok. Ok, e depois ela traz parecendo e Jesus nang mes. Pare não. Wacht even Na daar. quem Jesus aparece? Na e Jesus nang. Na Van quem Jesus Jezus. não. Quem é Jesus aí, tá? Sowieso uma caia for, Judas, aquele Jesus. Ok, então, pero quem não tá? Jesus apóstolo. Juist. Não é verdade? Mas, olha, o ponto tá se me for predicar com a autoridade de homem, mas não vamos dizer. Als ik dan kan preken net zoals de man dat doet. Dus eigenlijk mulher, dus je mulher voor predicar com a autoridade que Deus do ne homem passe. Als de vrouw dus kan preken met de autoriteit zoals de man de schot aan de man heeft gegeven. Dan fica com a bautizar também. Dat betekent dat die persoon ook mensen kan dopen. Romana, te volg me? Die kompa sombra, Jesus está papiando aqui na com o apóstolo, com não tem mulher entre nang, homem Dus God spreekt daar met de apostelen, dus niet met vrouwen, maar tegen mannen. Então vamos te seguir lezen, Steven. En nu ga je verder lezen, Steven. Versículo Ok. 5. Vers 15. Ela bisa na baiding inteiro mundo e predica o evangelho na toda criatura. Aham. 6. E sunco a querer e a bordo batizar
lota salvar, mas isso não quer, lota condenar. Ok. Com quem Jesus está papiando? Que Jesus Tegen não. wie spreekt God hier? O apóstolo, meu irmão, estima. Hij spreekt dus tegen de apostelen. Mateus 28 também está mostrando o mesmo posto. É apóstolo ela papia. Não papia com Maria Magdalena, não papia com Maria, mama, sua mama, e não papia com nenhum outro moeda, ou a grande multitude. Ela papia que é apóstolo. Hij heeft dus tegen de apostelen gesproken en niet tegen de grote menigte of tegen Maria of tegen de andere personen. De como passou é apóstolo a worden ordenar. En waarom? Omdat de apostelen zijn benoemd. Não a worden ordenar para trabalho. Zij zijn dus benoemd voor die taak. Mulher para pastora of anciana não por worden ordenar. Dus een vrouw om pastoor te worden, een vrouwelijke pastoor, een vrouwelijke ouderling, kan dus niet gezalfd, dus kan niet benoemd worden. Nenhum caminho não tem para escrever que mulher a worden ordenar como pastora of anciana. Er staat dus De lo que está revelando. Er staat dus nergens dat een vrouw is benoemd tot pastoor of ouderling. Essa que nós necessitamos duidelijk, so nós também bem eigenlijk het tekst dan que cita dan van ons voor confirmar. Dus we moeten dit duidelijk begrijpen, maar we zullen dus in het vervolg met de teksten en citaten komen. Juist, pasombra. E ora esse é mulher por assim, é mesmo obra que Jesus a comandar e discípulos, se nós vai cuidar em contexto literal. Dus als God dus eigenlijk dezelfde taken die aan de man, de discipelen zijn gegeven, ook aan de vrouw gegeven heeft, dat betekent dat ze dus ook mogen dopen. Toch, pastor, Jesus também vai e predicar e assim discípulos de mim e bautizar. Want God zegt, ga en onderwijs hen en maak discipelen van hen en doop hen. Nenhum é de escritura, nós não estamos com a bautizar, ninguém. We zien dus nergens in de Bijbel dat een vrouw iemand heeft gedoopt. Não tem nem ficar como é no papel de outro de Jesus. Maar dat betekent dus niet dat een vrouw niet kan praten over Jezus. Claro que sim, pasombra, Deus também usa como instrumento para por conta outro de Cristo. Zeker, want God zal haar gebruiken als instrument om iemand anders te vertellen over Jezus. Usa testemunho para você ter testigo de Jesus. En dan met de getuigenis, want die persoon wordt dan een getuige voor Jezus. Juist. Andore é por conta outro dan de Cristo, pero não com a autoridade que o homem tem. Exercer autoridade de homem. En dan kan ze dus dat vertellen aan anderen, maar niet met dezelfde autoriteit zoals de man die heeft. Mas a hora que vai ser, ela cambia o rol de natureza que Deus estabeleceu. Want als ze dat zou doen, zou ze dus de rol, de taak wijzigen die God eigenlijk vanaf het begin heeft vastgesteld. Juist. Dus eigenlijk cada coisa nós temos que estudar in een contexto. Dus we moeten alles eigenlijk binnen hun context bestuderen. Juist. Sim, voor dat context. Ok, dank je, broeder. Bedankt, broeder. Tu pergunta, mas, muito bem, se, habana filha, mamãe de pavo também em chat. E tabisa pergunta, é profissão que é de mulher assim, tá helemaal voor niks? Perdi die tempo e aina? Segumi Steve, broeder Steve, com broeder Agenis, contestar pergunta. En als het goed is, Basanta contestar uitgebreid volgende keer. Klopt dat? Dus de vraag is, dus het beroep, dus die vrouw dus al die tijd geleerd heeft, is dus helemaal voor niks geweest. Dus dan is het eigenlijk verloren tijd. En broeders Steven en Argenis hebben dus net eigenlijk al een beetje antwoord gegeven. En ze zouden het in het vervolgthema, zouden ze dit toch gaan verder behandelen. Toch? Pero, ok. Sabe Steven quer avisar algo? Não, não me laga Steven por contestar algo que não é. Steven, doe het? Sim, me dei. Net maar discutir rato. Dus se me compreender a pergunta bom avoi, mas tendência pida. Dus ene de visa zit er perdendo tempo, toch? Dus iemand vraagt of het verspeelde tijd is. Dus maar escucha, toch? Se me escucha correto. Sim. En segumi ba contestar a pergunta, eu acaba abaku Agenis. Eigenlijk een beroep, que me ainda vai estudar coisa, então é como que ele vai estudar que tá perdendo tempo tá. Que
la Juist. estudia? ¿Qué la Pero estudia? el beroep, que comprende que beroep, dat algo que la bestia, que la teología la bestia, of un trabajo la bestia. No ti Dat por skibi isso la kina. bestia para abogado of zo. No ti skibi pergunta e profissão que ene mulher assim, tá helemaal voor niks. Perde die tempo e aena. Assim ti skibi. Mi te quiere lo de teología, portavo vira pastor, mi te quiere. Portalo de esa persona lo que me han. Mi não sa, pergunta de gewoon abrir, dus não un saki que tá. Ja. Pero cita teologia va vira pastor, se nos pone de cita Het is niet duidelijk wat de vraag is, over welke beroep het gaat, maar als het dus over theologie gaat, que va vira wa teologie, wat studia gewoon online met teologie que con aí. Si ene mo que studia coi, great, ela update su mesmo. dus theologie kan je gewoon online ook volgen. Dus als je dat wil studeren als vrouw zijn, dat is alleen maar goed, want dan vergroot je kennis. Ja, is niet nada malo de goi. Er is daar niks mis mee. El punto da solamente é como Deus asigna abo com a pahasi como ene mo ve. Maar het punt is eigenlijk hetgene wat God jou heeft, voor jou heeft bepaald om te doen. Não me se ser neglijar. Sim, de tudo gosto. Dat moet dan niet worden verwaarloosd. Então, é amo mesmo coisa. É amo tinko assim seu trabalho. En dat geldt dus ook voor de man. Ja, is então tudo que nós atresa we noite, não tá confusão, sino gewoon botar é coisa na sua plek. Dus aí. En het is dus zodat we willen geen verwarring veroorzaken, maar we willen dat alles duidelijk is. Ja, is então maneira que a gente bisa hoje, se cada mama lo a predicar, nan casta, nan púlpito, com a yu, com a coisa, nan. Als we alle vrouwen dus eigenlijk hebben gepredikt binnen in een gezin, dus naar hun kinderen toe. Comunidade, iglesia lo te outro, comunidade lo te outro. Dan zou de gemeenschap anders zijn. De maatschappij zou anders zijn. Que me emover escucha bom dames aan, we zijn trabalho speciaal para assim. Luister even dames, jullie hebben een belangrijke taak om te doen. Que não sinto pessoa ata que me não por tão pastora que me ai não senhor, isso aqui não. En bedenk dan goed, omdat je dus geen pastoor kan zijn, moet je dan denken, dit is jammer, dit niet. E coco abo para como dama, nós como dama, não passie. No passie, ja. Datgene wat de dames doen, kunnen wij mannen niet doen. Isso sei de tudo qual. Ja, is que mensen é homem, as seu trabalho mas nem me se tá, maar nem me se tá gol. Dus als de man zijn taak doet zoals het hoort en de vrouw zijn taak als het hoort, nou dan heb je succes. Então, mas broeders, mag ik jullie wat vragen? Mas Jesus por bindam, we so over te kan malie. En des te sneller Jezus kan komen, want dan is het werk sneller voorbij. Ja, mag ik wat vragen, broeders? Jazeker, we hebben zelf een vraag, maar oké. Ja, okay. Als je dan als vrouw zijnde, door omstandigheden, alleen je kinderen opvoedt, moet je je dan slecht voelen, omdat je het werk moet doen van de man, dus door te gaan werken, anders heb je geen inkomen? Nee. Hoe wordt dat dan gezien? Dus como tu mira si botar mama soltera. Soltera. Então, você também se futebol you know. Como tu senti bem malo, você vai sair bem tra, passar para ti entrada. Ok. Como mira sei. Ayer nossa, maar mentioné toevallig. Gisteren heb ik het toevallig benoemd. Ja, is met de G's doorgewapuntre met de Bolivië. Dus omdat je die vraag stelt, zal ik het eventjes herhalen. Wacht, denk ik caso lago nos ponele maniera nos bisopi e met de mama en met de tata. Dus laat me het even zo zeggen, in dat geval dan is die persoon de man en de vrouw. Ja, is een opportuniteit. We tinko bij gana we pandi cada dia para we cria we junang. Ze moeten zorgen voor inkomen zodat ze de kinderen kan opvoeden. Oké, denk ik caso como se educa mi junang. En in dat geval, hoe onderwijs ik dan mijn kinderen? El consejo de Dios está. En het advies van God is. Para por la guele se con gente que é espiritual. Is dat je je kinderen dan laat bij iemand die geestelijk is. Quizás, laat ons visita bo abuela of bo mama of een familiar die we tá spiritual, que po guie mucho. En misschien als het je oma is, je moeder of een familielid, iemand die geestelijk is. E se we não tem onde se o mamu é em Cristo que tá dedicado pe parte aí.
En als je misschien een zuster hebt in de gemeente die dus toegewijd is daaraan. Juist, in teorie, ja, so botingo trabalho, tingo tres, botingo com batata, school, panha, uniform, en dan kan je voor shelo. Ja, je moet natuurlijk je kleding kopen voor de kind ook en al het andere. En dat komt niet uit de hemel vallen. Juist, dus mama solteros, met de mama met de tata, en no me se sentia malo pa ese. Dus de alleenstaande moeder hoeft zich dus eigenlijk niet slecht te voelen op dit moment. Juist, pues su caso trove toen, otro caso. Juist. Want haar geval is eigenlijk een apart geval. Laat me coisa um exemplo mas para mim não vai muito largo. En nog een voorbeeld, zodat ik niet te veel tijd neem. Oké, ayer, anteayer me avisa que de homem tem que prover para o hogar. Dus eergisteren heb ik gezegd dus dat de man moet zorgen voor inkomsten voor de woning. Voor het gezin. Juist, wat about homem em desgraça e ela quer completamente verlam e não pode trabalhar, não pode nada. Wat gebeurt er als de man een ongeluk krijgt waardoor hij verlamd blijft? Hij kan dus niks meer doen, hij kan ook geen inkomen verdienen. Então, mama, of mulher por fazer algo para entrada, para criar. Zit een outro caso. En op dat moment kan de vrouw er dan voor kiezen om inderdaad te gaan werken, zodat er ook inkomen komt. Juist, você trova um caso speciaal, een caso dat is regular. Ook een speciaal geval. Dat is geen normaal geval. Juist. Ja. Sorry. Sim, even snel. Bom, wie normaal? É caso, Steven. Você tem parte de caso. Mas tem parte de caso. Juist, correct. Ja, dat is dus het deel van het gezin wat net is uitgelegd. Correct. Awo, ene da bisabo, Steven. Dios avisa que é homem da cabeça de casa e igreja, toch? Sim. En het zegt dus, die persoon zegt dan, ja nee, maar God is dus de man van het gezin en van de kerk, toch? Anterior é parte também que o pouco é igreja não que tem roupa que homem dentro mas tanto muito então me stay homem passe trabalho que homem tem quase. Ja. En wat dan over de gemeentes die weinig mannen hebben, alleen vrouwen, waardoor de vrouwen dus die taak op zich moeten nemen? Oké. Ora é lo que está passa tá é mulher por assim certo trabalho não que homem tem quase. En dan zien we dus dat de vrouw bepaalde werken kan doen die de man eigenlijk zou moeten doen. Also eigenlijk nog een homem passie. Dat is eigenlijk geen man om het te doen. No que mulher também wordt ordenada para o trabalho. Dat betekent dus niet dat de vrouw benoemd wordt om het werk te doen. Por exemplo, Romana, but in igreja não puta, lá nos pisa 95% da mulher só. Dus we zien dat 95% dus alleen vrouwen zijn. De verdade? Dan fica como este será a igreja e para sombra não tem homem para se trabalho. Betekent dan dat de gemeente gesloten moet worden omdat er dan geen mannen zijn om het werk te doen? No. E hermana não tem quase lo que Jesus pisa, assim oração para Deus comanda trato. En de vrouw, wat moeten de vrouwen doen? Ze moeten dus bidden zodat God mannelijke werkers kan sturen. Agora, hermana não pode pensar, você que está passa, a mim mesmo bebida anciana. En dan is het is niet zo dat vrouwen dan moeten zeggen, nou weet je wat, ik word zelf een ouderling. Also a igreja tem que seguir en tombra, vestir de anciana gedaan. En we doen het omdat deze kerk een ouderling nodig heeft. Hermano, no worden ingezegend als anciana. En die ouderling kan dus niet gezalfd benoemd worden als ouderling. So nós temos que eigenlijk dat Deus te manda trato, então nós não temos que ajudar Deus. Deus tem que ajudar nós a obra mandela. En dat betekent dus dat God ons moet helpen om zijn werk te doen. Juist. Ja, dankie, brother Agenis Steven. Nós vai para a laatste pergunta, mas agora, zuster Jennifer de Sumangisa. Feliz noite, brother Nang. Me tem uma pergunta e você pode contestar-me depois. Vou contestar-me depois. Dus maar escuta. Ja. Ik heb een vraag. En então basta largo, dus me dan verwacht pa bosang. Oh, sorry. Geeft niks. Jullie kunnen mij later beantwoorden. Dus het is best wel lang, dus ik minuto verwacht pa bosang contestar-me. Tampoco gelijk. Oké, het is best wel lang, dus ik verwacht niet dat jullie gelijk antwoord geven. In de Bijbel ken ik 5 vrouwen die God voorrang voor een man hebben gegeven. Miriam, Deborah, Chulda en Priscilla en Phoebe. En Phoebe, sorry. Ja? Deborah, God heeft haar de leiding gegeven boven 13 mannelijke rechters vanuit de Bijbel. Uit Handelingen 18 kan ik de verhaal van Priscilla en Aquila ook lezen.
Die trouwe voorgangers waren van Jezus, gingen de woord preken, ze waren prominenten. In Romeinen 16 heb je het verhaal van Fibe, die diaconie werd genoemd. Maar je zei net, dat woord komt niet voor in de Bijbel. Ja, dat komt Mijn vraag is aan jullie. Ja? Als God, niemand anders, God deze vrouwen de leiding boven een man hebben gegeven, hoe kan ik nu wat jullie net hebben gepreekt zien? Oké. Sim, vamos querer contestar? Nou, aan de back principio. Sei só me passe, vai back principio. Broeder Steven, terugkomen met onderbreken. Wordt een klein 5 minuten, pas met je zo debat een beetje. Juist. Sim, não, correcto. Não, de pergunta também amanhã. Sim. We zullen er nog verder op de vraag over ingaan morgen. Juist. En dat is denk ik me dizem, nós vai back gewoon principio de dus hogar. We gaan dus terug naar het principe. Para bom, a igreja tá é hogar, não dúvida coi, a igreja tá é hogar. De gemeente is het gezin. Laten we dat niet vergeten. Sorry, é gezin de forma. A igreja, gezin não te junto forma igreja. Kijk, de gezinnen komen bij elkaar en zij vormen de gemeente. Juist, ik ben helemaal met je eens. Zie, is en ik zeg ook niet, en ik zeg ook niet, ik ben ook niet eens dat een vrouw zou worden omgeven como pastora. Dat is niet mijn ding. Juist. Mijn punt is, het kwestie dat God niet wil dat vrouwen boven mannen lijden, dat zie ik niet terug in de Bijbel. Ik zie wel van zijn kerk. Lei, pero nossa coe, por exemplo, diz em cortico, nossa coe diz exemplo promessas, nossa bouw op, ik kijk voor die Genesis, então nossa mostra eigenlijk com, nossa coe este exemplo com espírito de profecia da bisa com Eva estava te diz tiki maar cortico com Adam. Mas vire, então com o espírito diz, eu amo ter cabeça, te macho bem também. Deus trae toch voor isso zei, e não trae voor die boy supia. Então voy uma hermana pondrá pergunta, com Eva por a saco que estava fazendo algo malo. Deus a avisar Adam e Eva, e na nota de mag de comer for die epal. Isso estava te contexto. Quem ela avisar para mim? Adam. Deus. Ah, well. Ja, estava Eva, pero lo qual como está avisando tá, den assunto na de igreja, tá de igreja é gebouw. Pero de assunto na de igreja que tá é casa, de assunto é, pessoa não olvidar. Ora, Helena vai mesa bisa. Ora Deus bin te mama só te puntra peyuna, te puntra e mama e tata. Que mendi é obra para si para nos yuna, eta de tour dos banda, pero cada tem uma tarefa, pero é tem que guardar sidor de nan tour dos. Tem que querer bisa. É onde te house, me vou repetir o que Ellen vai de visa. É onde te house band. Ora, te tem assunto, então mulher também te den que é yunang. Você mulher te su parte e den. Então vamos te sorry prover, cuidar, proteger a família. A minha Deus, eu tenho mirar assim que tá começa a jadem vai for, igreja, comunidade. Assim é da vai. Que não tem começar para fazer que canabinha den não. Hasta é ordem que Deus do na discípula de para começar a testificar na Jerusalém prover, Cabo Deia, Cabo Samaria. Dus para den cas, hogar, canabaia for. Pero fede hogar é uma de cabeça. Na igreja também é uma de cabeça. Mesmo coisa, Efésios 5, com Cristo da cabeça de igreja. Fácil, é ordem de escritura. Que me trove, mover, não sentivo menos, menos vai dar. Solamente Deus do uma vez aqui, e ele mover, e saia, e não, that's it. Me te quer Steven, essa aqui é uma questão de, maneira não se explica, uma questão de obediência, riba lo que está para seguir. Dus ik denk voor de Steven dat dit te maken heeft met de gehoorzaamheid naar hetgene wat er staat geschreven. Ja, então eigenlijk nós temos que estudar cada tarefa riba na curva. En we moeten dus elke taak op zichzelf gaan bestuderen. É decir, você tem que saber compreender que significa estar pastor, que significa estar anciano, que significa estar juez,
que significa profetisa. Dus je moet dan ook leren wat het inhoudt om ouderling te zijn, een pastoor of een rechter of een profeteerder, iemand die profeteert. Dus ora we no compreender tarefa nang eore nós também mescla tarefa que outro. Ora bom, brandweer en not police. Want als je dus deze taken door elkaar haalt, komt er dus verwarring. Want een brandweerman is een brandweer en is geen politie. Timmerman. Broeder, geen zoeken moeten onderbreken. Kan je de antwoord even kort houden? Jesu Rabati. Juist. Het is nee, dat is hetgene wat ik nog aan wilde toevoegen. Oké. Ik ja, maar broeder Steve en broeder Agenis, dankie. Ik wil broeder Steven en broeder Agenis bedanken voor het beantwoorden van de vragen. En toen is er een pergunta na, nos te behandelen autobiaco Joske. En de rest van de vragen zullen we een andere keer verder behandelen. Je miki traditie hamana Violinde tambe kila vertaal por ons avenochi. Ik wil zuster Violinde ook bedanken voor het vertalen. Toen ons bij party bij orationgen worden ki. En we zullen verder gaan naar het gebed. Broeder Mark en zuster Lenny Nante. Zijn broeder Mark en zuster Lenny aanwezig? Boa noite, Mitei, Romana. Goedenavond, ik ben er. Noite. Broeder Mark, tá Mitei? Sim, Mitei. Ok. Broeder Mark, tá se oração pro me e depois hermana Lenny. Amém. Me quero contribuir com a oração bisando isso aqui. Deus tá usa tua rende e que quer e tem todo poder e caminha rende como te corta e usa natureza e pone pedra papel. Solamente turcos tem um contexto. Mostraresa. Nos bom Deus que mora na altura do cielo, bom nome seja bendicionado. Data de amor, nós está delante e danke por a palavra, Senhor, que nos pode abrir e deleitar-nos nesse evangelho. Me te pedimos, Senhor, nós como povo, para a gente que vida que nós temos, nós sabemos, Senhor, que nós não compreendemos tudo coisa. Pero, Senhor, é que hala na Cristo, com um coração sincero, bota ajuda não. Esse ave nos reza para sabedoria, para conhecimento e também aceitação, Senhor. Assim, Senhor, que o Espírito Santo pode guiar-nos e caminha com nos mestre cana. Você caminha e lo ajuda-nos e nos lo prosperar dentro para meio de boa palavra. Na outra ocasião, permitir que nós podemos vir back. Assim, Senhor, que nós podemos seguir papia de boa grandeza e de boa palavra. E assim que nós podemos crescer de boa palavra, mientras o Espírito Santo lo ajuda-nos de parte aqui. O data arriba turcos, boa vista que dá três coisas: fé, amor e esperança. É de mais excelente, Senhor, tá amor. Caminha, Senhor, nós não podemos compreender algo. Permitir que o amor e a graça porta de nos coração, Senhor, para tapar tudo outra coisa que nós não podemos tapar. Que essa aqui pode produzir, Senhor, para meio de amor, que outro não por mira Cristo de nós. E siga ajuda-nos, Senhor, para chegar na meta de vida, quatro vida eterna. Danke, Senhor, para tu rende que estava arriba a plataforma aqui. Danke na tu resnang que apresentava a palavra. E permitir, Senhor, que não possa sacar o máximo, Senhor, e que não possa seguir busca também, digo. E permitir que nós podemos vir back. Na outra ocasião,
e siga sim e estudia boa palavra. Danke, Senhor, de estima-nos. Danke de preservar-nos, Senhor. Nós te pedimos que com cada tu na nossa ducha noite. Nós te pedimos aqui na tour, carinhosamente, em nome poderoso de Cristo Jesus. Amém. Amém. Amen. Danke, Tata, por amor. Danke por graça, por misericórdia, por tempo para nós. Danke por unir-nos junto como romana. E te agradecemos, Senhor, para tudo que você usa como bom instrumento para trazer boa ciência na nós. Nós te pedimos por perdonar-nos. Nós te pedimos para o Espírito Santo. Assim, o Espírito Santo te guia nos vida. O Espírito Santo te manifestar em nos vida o grande poder. E te pedimos, Senhor, para tudo que a subir a noite, riba e zoom, permitir que a palavra te toque no coração. E te pedimos, Senhor, para bendicionar a campanha aqui grandemente. Usa-nos cada Tata Santo como instrumento para toca coração, alma, não que tem que abrir no coração para receber a vida como Salvador. Quebra tudo trampa, não plana com o inimigo, assim na pastroba. E alma não por pini na trono de graça. Tata Santo, abota Deus. Laga o Espírito Santo por mover o coração, molha o coração, Senhor, dona força e poder, para a alma não por abrir no coração e reconhecer que não tem mistério de Salvador, que é Cristo Jesus. Tata Santo, agora que nós também despedir for de outro, laga conosco por ter duas sonhos, que o anjo por acompanhar-nos, proteger-nos a noite de nosso sonho. Livra-nos de mal sonho nante a noite. Trece-nos back manhã, assim nós por sinha e mais costan vivo. Nós vai dormir aqui rato na paz e pegar sonho, para sobrata abuso odiosa, se nós viva em segurança, em nome de Cristo Jesus. Amém. Danke, Senhor. Amém. Danke, Tata. Amém. Brother Mark e hermana Lenny, danke pela oração. Amém. E te desejamos cada feliz noite. E me te espero comigo cada de você amanhã com Deus que Deus bendiga cada de você. God zegene iedereen en een fijne avond voor iedereen. Tot morgen. Fijne avond, laten rusten. Sorry, me tenho uma pergunta. Me dá que Recording stopped. programa que é fogo bibia, me sabe que está mi internet, me sabe que rumana escucha.